op een kans dwaande binnen. Dat is eigenlijk nog van het medischprogramma wat een beetje uitron is. Ik trouw per buikers. En dat betekent eigenlijk dat we eigenlijk ervan uitgaan zijn dat we normaal zo'n starten zo'n. Maar deze laatste deelnemers krijgen nog kans om haar te plaatsen voor die grote finale. Nee, de laatste sprong die het onstaande is. Zal het zombed nog even vreesd worden? Het publiek blijft hier geduldig wachten. Ja, naast me zit Hendrik Murk-Haanstra. Ja, du bist een heidenskipster van origine. Du kent het fenomeen NFM. Het is dus in die zin wat een bijzondere editie, want we kennen die al van het begin, hè? Nee, maar het gek is, Frederik, we begonnen altijd zo'n hoor. Maar ik wil ook omdat natuurlijk de voorspellingen wel binnen dat er eens een beuken komen kennen. Dat ze zijn we beginnen wat jeder. Maar ja, het deelnemersveld is dermate groot dat misschien de limieten iets te strak lijnen dan wat ik maar dat toch met mensen vaak strijken springen. En daar hebben ze dan rug op. En ja, dan is het nou toch de laatste liepen die nog een sprong maatje met. En dan wordt het dus alweer, geef het toch aardig richting zo'n hoor, denk ik, van dat echt de finale begin gaat. Nou, dan gaan we daar even op wachten. Jou dus wel mooi de gelegenheid om even de spulregels ook een beetje terug te nemen. Want het is namelijk zo, elke een die dat wil, kan hem inschrijven van zijn NFM. Ja. Dus jou en ik kennen ik mij doen. Het houdt wel in dat je dan moest verschijnen moet. Dan moet je eerst een limiet hellen. Ik neem maar als van senior, dan moet je bijvoorbeeld 14 meter hellen. Stel, je hel je moest die 14 meter, dan maak je terug naar het middagsprogramma. Ja. Daar leidt de volgende drompel en die drompel die leidt nou bij de senioren dit hier op 18,5 meter. En iedereen die dat helpt, die mij terug naar de grote finale. Ja. Nou ben dat gewoon wij 16 deelnemers, maar hoeveel hebben we er dit hier al op papier staan? Nou, op een kophoud 16. Dus dat is eigenlijk toevallig, maar het zijn er inderdaad 16. 16 mensen die het die 18 meter liept hebben. Dus dat geldt dan voor de senioren. Dat geldt voor de senioren, maar wij ja. moeten daarbij wel even ontekenen dat de eerste verrassingen feitelijk van de media al plakvonden hebben. Zeker. Want wij missen nogal een paar namen. Met name aan de Friese kant. Had ik even begin met de regerend Fries kampioen Rutger Piersma. Had geen 18,5 meter hellen. Die is maar tot Santje Heelkam is aanvallen. Had ik even steeds de winnaar van Juster Jonne in Boetenpost. Met dat prachtige persoonlijke record van 20,76. Rutger Haanstra. Die kwam hier tot 18,03. Zit net in de finale. Nee. Ja, en we missen Nat Bronsma. Nat Bronsma. En die wie speciaal juist er net in Boetenpost was. Nee. Want ja, hij is natuurlijk al wat meer op leeftijd. Hij zei ja, 2 zulke wedstrijden vlak achter elkaar, dat kan mijn leven niet meer om. Hij is nog naar de Toskendokter geweest. Ja. Want zijn glimlach moest even oppoesten worden voor de finale foto. Nou, die foto die komt er hier net in elk geval. Nee, Want dat is Nat nu. Bronsma net bij die beste 18. En Nee. hoeveel Friesen hebben we dan horen? Ja, uiteindelijk hebben we toch nog zo'n Friesen. Van de 16. Van de 16. Dus dat, nou ja, dat is niet om zo'n. Dat is dan het eerste haar. Maar we moeten wel eerlijk zeggen, dat we het zeggen. Wat de leiders van de Postbond Holland of Shell dan hebben we het door een Rian Baas en Jacco de Groot, en Erwin Timmer-Arends, Ricardo Fay. Dan wie dat toch wel indrukwekkend. En dan, wat ik heel eerlijk ben in die categorie, vrees ik wel een beetje mijn grote vrezen. Als dat goed komt. En Frederik Kramer, het hem wel plaats, Frederik. Maar weet ik van dat hij maar rechts zit momenteel. Ja, die eerste de wedstrijd die moet pas de oerslijn om die reden. Manzi is erin zitten, toen is hij nog een keer. Ja, dat is natuurlijk ik verder van ideaal. Het nog wel spierverslappers het er nom. Ja. Nu die Waltij, coach hier in het Heidenskip, hier nog een wondermiddel voor hem. Nou ja, maar hopen dat dat werkt. Nou ja, van Media Kamer hier. En hij had ingesprongen. Ja. 1850 meer nodig. Hij leeft 1852. Ja, nee, en dat is koerde hij genoeg. de rust in. Dus Ja. dat had er wel. Dat had er goed in. En natuurlijk een Sietse Bokma is misschien nou toch wel... uw hoop in bange dagen. Fijke Stellingwerf, Anne Galema. Goed altijd. Je weet het nooit vanzelf wat er nog in het vat zit. Die jongens maar uitzetters zijn. Ja. En eerst maar zien dat ze natuurlijk bij de beste 8 komen. Hè? Want dat is, zoals je wist Frederik, het speeltje zit zijn in elkaar dat... in alle categorieën komen de beste fjouwer die maar naar 2 voorrondes nog 2 keer springen. En bij de senioren ben dat de beste 8 van de, in dit geval, 16. Ja. En die krijgen dan nog 2 pogingen. Dus in eerste instantie is het vooral een kwestie van zorg je dat je bij die beste fjouwer komt, bij de famkes, de jongens,
de vrouwen en de junioren. En bij de senioren zorg je dat je bij de beste 8 komt. Ja, zo werkt het. Dus, officieel hadden de beste springers die gaan 4 sprongen te worden, maar het geldt dus eigenlijk alleen maar voor de besten. Want als je na 2 sprongen net in de bovenste helft meedogen, dan zit de finale erop. Nou, laten we eens even zien naar de andere categorieën, want er zijn natuurlijk nog 4 categorieën. Zeker. Als we zoeken naar het lijstje junioren Bigelix, dan zag ik daar volle meer namen staan als 8. Dus daar is geweldig presteerd. Bij de junioren daar binnen totaal, eens even zien, ik ga het even opschrijven, junioren. Ik meen een tretje. Tretjen in plaats van 8. Dus dat is, ja, dat is heel die limiet. Takken meer waarschijnlijk heel even een beetje op centimeter. Dat gaan, met de meesten gaan dat toch vrij makkelijk. En daarvan komen er dan van die tretjes zo uit Friesland. En daar verwacht ik een fantastische strijd, Frederik. Us junioren, Michiel Zielstra, Germ Terpstra natuurlijk, een fenomeen dit hier. Ja, die zitten er beide geweldig bij. Holland heeft dan natuurlijk een Hidde van Dam, een Harmen Timmer Arends. Ja. Ik leer het van Magician heel makkelijk hoe dat lintje van centimeter te springen. Ja, dat kan echt een spektakel worden. En ik verheugd van die trekje Jeppes, ik ging er maar 4 tron naar die finale. Dus die eerste 2 rondes met die meesten toch met kopje springen, om zo maar te zeggen. Ja, dat wordt direct bloedstollend. Ja. Dan hebben we de categorie jongens. En daar zag ik volgens mij 8 namen staan. En dat is 8 keer Friesland. En dat is 8 keer Friesland. Dus in die categorie hebben we sowieso een Friese winnaar. Ja. Of een Fries podium zelfs. Ja, dat jouwt wel een beetje om de problematiek momenteel bij de Postbond Holland. Die zat zelf ook heel eerlijk. De onvoer daar, ja, qua jeugdleven gelukkig komt er wel wat om. Dan heeft het toen bij van 10, 11, 12 trekje hier. Maar op dit stuit echt jongens van 15, 16 hier, ja, die categorie is heel matig. Ja. En dat is natuurlijk toch wel een beetje de kweekviever van de toekomst. Dus ben benieuwd, maar dat is, ja, wat u betreft prima zo, al je Friesen. En wat dat betreft, Sietse Leffert zit erbij, Brent Monsma momenteel in goede doen. Hè, dat de prins bij het Koningsleven. Ja, Dus en de man van de comeback, hè, want die stier in de eerste wedstrijd stier er een samen met de Harkjen Ja, in gips. ja, Of krijg uit gips. Die hier ankelbrutsen. Er zitten nou nog 3 schroeven in. En Oké. de WMC de vraag dat hij überhaupt in actie komen zou. Maar ja, het ben jong kerel, ze 16 hier. Nou, hij mocht wel wat rennen, wat draven voorzichtig. Zolang er geen pine hier mocht er wat meer. En hij had toch bezocht om weer eens een sprongje te wagen. Is via de tweede klasse starig om begonnen, maar springt voort bij 16 centimeters en 18 meters. En hij steert inmiddels, waarom in de eerste klas gewoon op de tweede plak Ja. achter Sietse Leffers. precies. En de eerste beste titel die er te pakken is, Ja, die bij pakt het. Koningsleven, die pakt er voor het dagelijks. Dus dat is wel in om in de gaten te houden. Ja, Wij hebben bij de categorie Famkes, nou wat dacht ik, 8 deelnemers. ja, en we 8 deelnemers en daarvan komen er 6 famkes uit Friesland. Ja. Dus wat dat betreft, nou wel een beetje denk ik hetzelfde als bij de jonkjes. Ik denk is bij de PBH de onwas van de famkes beduidend minder. Nu is het Wolsa, hun gemma van Oosterom, dat is volgens mij de Nederlandse kampioen. En die wint alles denk ik nog En die al. wint ik alles, het zegje van de Sontje-wedstrijd won. Ja. Dus die moeten we absoluut net uitpoetsen. Nee. Maar verder zit bij u ik een Noah de Boer, een Sanne Boustra, die zitten er prachtig bij. Dus ja, Dat is van alles mogelijk. ik denk van alles mogelijk. En de Zeker. titelverdediger van Friesland, hè, Noah de Boer. Ja, klopt. En die mooie eerste beginners hebben die in. Dus Ja. En dan hebben we natuurlijk nog de categorie vrouwen. En daarin hebben we... zo'n meisje die de... Nee, 8. 8 meisjes die de limiet sprongen hebben. Ja, inclusief jullie van Eyck op het Ja. lijst nog. 4 Friesen, zeg ik. Klopt. En daar hebben we natuurlijk wel een opvallende naam bij. Ja. Want dat is het mooie van NWM. Want je hebt iets een goede lepperwest binnen en je binnen ophouden. Dan kun je bij de NWM bij een goede score gewoon bij mij doen. En dat is slagen voor Mark van der Wal, hè? Ja, nee, geweldig. En ik ga zelf die sprong net jongen, want dat weer vanmorgen al in de eerste voorronde plaatsen ze haar dus met 10 Ja. voor die finale. Tot die limiet van 15 meter even. Maar wat ik net heb, 2 vingers in de neus te springen. 46 noteren ze. Dus mij speels gemak. Nou, ik ben daar wel heel benieuwd naar, omdat ik wil weten dat Marit van der Wal vreemd genoeg
in het verliezen heel vaak in het begin van het seizoen heel sterk weer. Dus ja, voor haar is dit natuurlijk het begin en ik tevens het einde van het seizoen. Want ze springt maar in je wedstrijd. Wil even Silvan naar de trekker die hier aan het vrezen is. En daar achter het stuur zit de man die juster de beste weer in Boetenpost. Ja. Rutger Haanstra. Maar ja, hij wist hem Joert net te plaatsen in de thuiswedstrijd. En dan maar een andere functie. Dat is dan ik weer vier heb. Ik vind dat ik wel mooi. Je kan niet denken, ik steek de kop in het zon en ik bloed thuis jong. Maar Rutger die springt te betrekken, die vreest het zon met voor de concurrentie. Is er zelf dan net bij en die denkt ja, dan maar als vrijwilliger volle bak gas aan. Ja, het bloed spittig, hè, want we hier hem er graag bij aan, want het is wel de man in vorm. Absoluut. Intussen al 3 overwinningen in de topklasse, dat weten we net vergeten. Hij is de eerste IR senior. En hij wie zien maten in de juniorenklasse nog eens een keer voor. Dat gebeurt dit seizoen echt net zo vaak, maar die junioren die zijn echt heel goed op dreef. Ja. Maar ja, zo zit het speeltje in elkaar. Je moet op die dag thuis aan, acte de présence. En dat is hem deze keer net slagen. Nee. Er is nog een ander puntje van zwarg en dat is eigenlijk de buienradar. Ja. Want we hebben vanmiddag al een paar keer meidje matten dat er wat rijnwetter uit de lucht kwam, waardoor de wedstrijd onderbrutsen worden moest. En de berichten van Jong binnen wat penibel, hè? Ja. Zet toch gewoon een beetje, hier en daar wat stooruinkes, wat beukers. Ja, dat kan me betreppen krijg net hè. Zodat ik met een beetje ruimte bezig vreeg ik wel eens van, ken het dan echt net? Nee, de polstok wordt glad, de oren in, de matten wordt glad, dat is het meteen gevaarlijk. Dus bij elk spatje rijwetter dan stoppen we als vierliepers. Natuurlijk op verzoek of op, hoe zou je dat? Op aanwijzingen van de wedstrijdleiders. Ja. Maar ja, dat is wel wat er dan gebeurt. Dus je kan echt geen spotwetter hè. En laten we hopen, want dat wist ik voor Erik, er is eigenlijk niks van een lieperij die te vaak onderbrutsen wordt. En dan weer even 5 of 10 minuten wachten en dan maar weer verder. Als je het net doors kent, dan kent het net doors. Maar je wordt het lauwst, dat het lekker droog is. We zeggen vanmiddag ideale omstandigheden. Lieppers hebben dat loodje smout, weinig last van de wien. Dus dus dit eigenlijk bij de scores heel weinig wien. Dus wat dat betreft, als het droog is dit met die een prima lieppers waar. Ja. Als de vlaag is juist, dan is nog wel dat het wien dieter dan ik nog stiet. Die stiet ik nog van de lieppers hoofdzakelijk in de reg. Beetje skeer van achteren. Beetje skeer van achteren. Dus dat is toch net heel ongunstig. Nee. Dus ja, we hopen wat dat betreft weer op zo'n mooie finale als vorig jaar. Hoewel die finale vorig jaar dus toch het waar op snijde midje weer. Dat is dan altijd plan B. Mocht het van de midje helemaal verkeerd beteren van de jong, dan kan ze hem nog goed stellen. Dan moet de midje. Maar dat is absoluut net de planning natuurlijk. Dat is net het scenario waar de mensen hierop zitten te wachten. Organisatorisch net, want al die vrijwilligers moeten dan natuurlijk nog een keer. Maar echt de gasten hier dit keer te liepen binnen. Die het op snij misschien ook over een plan. Ja, nou ja, dan ben ik. Een van de kanshebbers, Erwin Timmer Arends, die spruts ik van de midje. En die zei dus hij zei, ik vond vorig jaar heel erg jammer, ik weet dan in de vorm van mijn leven. Maar hij zei, ik kon die snijs net springen. Die is uit principe springt hij gewoon net op snij. Nee. En ik vreeg hem dus ik zei, vanmiddag liep het al in een goed, dus ik zei het zal wel goed komen met waar. Maar stel dat, hij zei nee, dat principe is, en zei jij dat ik maar principes, die is absoluut net verhoren. Dus mocht het uitgesteld worden, dan zou ik Erwin Timmer Arends, kans hebben of net kans hebben, ik ben er simpelweg dan net bij. Nee. Nou, laten we net vooruit op de zaken. We willen heel graag beginnen en zoveel mogelijk zijn te komen. De lieppers die verzamelen haar intussen op de battes. Je zeggen op die eerste battes kansrecord staan van 21-22. Dat weer de winnende afstand van Vliene hier van Jacco de Groot, de veteraan. Die het nog altijd in bloedvorm is, want hij staat op kop in het klassement in Holland. Dus hij is altijd, waar hij is, kanshebber. Ja, hij vertelde me vanmiddag wel, Frederik, dat het kost wel iets meer kracht, met name het herstel. Maar hij zei het wel, hij is 38 hier. Hoe makkelijk dat het eigenlijk gaat. Het hele winter wel lekker met de jeugd. Zodat hij dat zei, hè? Die ben inmiddels ik 21, begin 30, mooi traint. En ja,
hij denkt zelfs dat zijn klassementsrecord, wat er ooit bij me collega's heeft, dat dit hier ik nog wel eens heel Nou, heel dat wordt gevaarlijk, denk ik. Ja. En dat is natuurlijk wel zodat een heel mooi streven wezen. Had ik dat record er nog onging kan. Dat wie 2000 zandje en dat hij zijn eerste meters bij me gesprong. Ja. Nou, een andere jongen die daar speakert, en dat is dan een junior, Gerb Terpstra, die had intussen het Nederlands klassementsrecord oernaam van Ranier Overbeek. En juster nog een keer geweldig onscherpen, want hij noteerde daar 20-71 en 20-69 in die wedstrijd. Maar dat staat intussen al op 143,59 meter. Het Nederlands klassementsrecord, dat is de optelsom van de zo'n beste wedstrijden. Dus een gemiddelde van 20 meter 51. Ja, dat is bizar. En we zijn nog maanden, hè? Want er komen nog klassementswedstrijden, dus het kan nog heger. Ja. Maar die komt dus in de buurt straks van het Frieske record van Ismael Galama, denk ik. Hè? Want dat zit op 144 en een beetje. Ja, dat... Nou, dat scheelt dan maar een dikke hele meter. Dus dat zei iets over de kwaliteiten van junior Germ Terpstra. Ik zei ze nogmaals, hij is takken hier nog een jaar junior. Ja. En dat zijn alle keer dingen die daar doorheen herinneren. Nou, til deze wedstrijd van Joert net mij voor het klassement. Het is een losse wedstrijd, het NWM. Maar wel een wedstrijd die het heel heeg op het verlanglistje van eigenlijk alle leppers zit. Want wat is de prijs hier? Dat is het helikest. De gouden NWM hangen. En daar is een vol op. De gouden, de zilveren en de bronzen NWM hangen. Dus daar wordt in elke categorie omstreden. Ja, het is een soort iepen Nederlands kampioenschap. Hè? En als je de NWM won had, dat is een van de grote fjouwer. We hebben het NK, het FK, de NWM en het Koningsleppen. Ja. En als je al daar in mei doorgaat, nou, dan heb je al een knap seizoen. Absoluut. Op dit moment worden de leppers voorsteld hier voor je. Martijn Seuzersma, Reiner Haanstra, Ruben Sjoelstra, Sietse Levens, Theo Veenstra, Jesper Haanstra en Brent Mansma. Bij de junioren hebben we de hele selectie eigenlijk wel compleet, want 13 man ging voorbij de minuut van 17 meter. Ja, dat is die hek al, ja. Je moet dat door net Rutger Haanstra. Juster de grote man in Boetenpost. Die wordt zit op een trekker. Hoe goed dit? Dat kruid we zitten, hè? Ja, ik weet het net. Het komt goed eigenlijk net zo raar, maar die stak nog steeds naar links. Ja, en dan 2 keer een 18 meter en dan is die zo'n helemaal lege hand. Nou, dan is het over. Ja. Dat is wel voor hip te sneu in eigen dorp en dan in deze vorm, want wij hier die graag helemaal op. Dat zelf ik niet. Ja, zeker. Dat is helemaal niet naar hollen. Ja, en dan vraagt het publiek, dan word je waarschijnlijk laten nou. Maar het mocht net zo wezen, joh. Ja, druk bij zo. Maar spietig. Ja. Dan de familie maar even nog een morgen denk ik. Ja, daarom. Dat komt niet vaak weer goed. Ja. Oh ja. En de beste jongen, hè? Ja, ik doe hem op de NFM, maar... Ja, dat hopen we wel. We hebben niet nog te worden. Nee, hartstikke mooi. Rutger, dan komt dat altijd goed. Ja, dat is Rutger Haanstra. Zo ben je de grote man van de jongen en zo is hij op de bult. Dat ken alle samen. Ja, dat is ik voor jullie hebben. Kijk, dat is voor jullie hebben. We hadden in al het Olympische geweld, ik zie jongen dat het van het ene uiterste naar het oren kan. Want de grote favorieten sneuvelen en de outsiders pakken goud en zo is het echt hier. Wij iepen hier het bal met het Wilhelmus.
Ja, is toch mooi. Ongetwijfeld drie trompetisten van Muziekkorps Studio hier van het Heidenskip. Die het op een mooie manier even het Wilhelmus naar voren brachten. En dat betekent denk ik dat de leppers nog even een lichte warming-up doen, even een rek en strekken en dan zal het sameteen losbarsten in vanuit Frederik. Ja, laten we het hopen, want het wordt natuurlijk ook alweer Jedder Tjuster aan het eind van de jongen. Ja. De matten die worden weer uitrollen. De polshouders die worden naar de Skansen dirigeerd. De bondscoach van de Trakkamp die leidt op de batten voor de famkes en de vrouwen. De matten te plak. Auke Zielstra. Ja, dat was een wedstrijd. Daar was een weg bij Hendrik Burk. En die is alweer afblaast vanwege het maar. Maar dat weer 5 weken te warm. Ja, dat is. Wat dat betreft, Het is een apart seizoen. het is een apart seizoen. Het is eigenlijk een minder simmer voor de leppers. Ik bedoel, zo zoals die Trakkamp, vooral van de Hollanders, want die ben natuurlijk helemaal hingekomen. En hij is knoeter de wien, komt van niks. Nee. En ja, Het thema van de NWM is nevens mij de Flintstones. ja, de Flintstones. Nou, Fred en Barney in hun mobiel worden even te wetter letten misschien. Ik weet het net. Een soort van sterke jerkenflap, lijkt het wel. Ja. En ja, als u naar de tijd stemt. Beste mensen, welkom. Eerst maar even in het Fries. Welkom allemaal op de finale van de NWM in Heidenskip. Vrij vertaald betekent dat welkom op de NWM. En ik hoop natuurlijk dat de Friesen even goed scoren. Maar ik ben dan wel niet Fred Flintstone, ik ben de Herman de Bruin. Zoals hij al zei, een bijna 50 jaar polhouder hier. Van het jaar voor het laatst. Maar ik verklaar deze wedstrijd voor geopend. Nou mooi, dan kunnen we los. Ja, maar ja, Herman de Bruin, wat er zei, hè? Haast 50 jaar polshouder. Zij heeft Zo. iedereen zijn functie. Ja. Ik zit hier naast een Frederik Wijma. En die had juist een zilveren pols gekregen voor 30 jaar. Commentaar. En medewerking ter promotie van bijdrage onder Philips Sport. Ja. Als verslagjouwer. Dus dat Nog lang wezen, maar dat zijn natuurlijk toch leuke dingen. een bijzondere grote EF zelf. Ja. Een soort oeuvreprijs, hè? Nee, dat moet je. En die 20 jaar zal omvallen wijzen. Voor Herman zal het met die 50 jaar hetzelfde verhaal wijzen. Ja. Dus, maar ik weet nou dat hij destijds bij Fouke de Vries werd hier in het Heidenskip toen de eerste scoreslijn. Ik en Antwerper dat Herman daar ik al polshouder weer. Dus kan je nou geen hoe lang dat Jerik alweer dwaande is, dat hele Philip gebeuren. Maar het wel een echte liefhebber was. Ooit in, ja. Nou, er komt actie op de Skansen, dus laten we maar gauw beginnen aan de wedstrijd. Want ja, in principe mij de springers fjouwen keer springen. Alleen nog dat geldt natuurlijk alleen nog voor de besten. Want Jelwijs, deze wedstrijd, deze finale, jongen, meidje we een skifting. En gaan alleen nog de beste fjouwer terug. Uit zijn bij de senioren, daar gaan de beste 8 terug voor nog 12 sprongen. En op de verschillende skansen staan klaar. Op de famkesbatten hier Noah de Boer. Juster krijgt 16 jaar van. Haar laatste hier bij de famkes. Maar ook de titelverdediger hier in het Heidenskip. Op de middelste batten dadelijk Jurre de Jong van Burgum bij de jongens. En op de vierste batten bij de senioren zullen we straks Thomas van Midden namens de Polstokbond Holland uit Vlest. Die heeft zich geplaatst in deze finale. Het lijkt erop dat Noah de Boer
dames gaan voor. Bij de Famkes, de wedstrijd die Iepening giet, die is het vierste qua tariering. Ja, en dan wordt de boer voor de hier zei bij de Famkes al 14 meter 54 genoeg voor de gouden NFM-hanger. Dit hier sprong zij op 29 juni al een persoonlijke goal van 15:43. En dat is tevens de beste seizoenprestatie bij de Famkes. En toch had ze net de Frieske trui om. Nee, want het is wel wisselvallig dit hier, hè? Nou, en er is één beter. En dat is Sanne Boomstra. Die zal als als laatste. Die had die Frieske trui ook, maar die springt gemiddeld het hele seizoen nog verder. Ja, klopt. Dus die had een kluif om een koord. Ja, die had ik een dikke 15 meter notering dit hier, hè? 15:29. Noah de Boer. De eerste sprong van de Jonne. Noah de Boer. En die begint aardig. Ja. Had nog wat last van een vingerblessure. En ja, daar heeft ze toch wat last van. De eerste wedstrijden. Maar gelukkig begint ze met een droegsprong. Daar hebben we bij de jongens Jurre de Jong. En de jongens zullen 4 matten deze keer. En hij begint heel leuk, hè? Ja. Valt er toch wat als een riappelzak uit, ben ik bang. Ja. Dus hij net tevreden over de landing. Hij maakt hem net helemaal uit, nee. En dat brengt dus bij de seniorenscores bij Thomas van Midden. En die is de eerste die te wetter gaat. Ja. Die neemt de volle risico's. Nou, we zijn benijd naar de eerste afstand. Van nou de woorden dat trekje meter 11, Lientje luidt op trekje meter. 4 meter 41 noteren wij voor Jurre de Jong. Nou, het zullen dan net met die afstand wezen. We moeten denk ik de derde en vierde sprongmaatje maaien. Maar van nou de boer weet wel een lekkere sprong om uit te beginnen. Want de stak stond helemaal net zo raar. Nee. Dus daar kan je wel mooi op voortborduren. Dan gaan we verder met Nienke Klein-Velderman. De middelste batten met Martijn Seutersma. En Frederik Kramer. Die plaatst symboolstok bij de categorie senior. Ja, dat is natuurlijk ook een money voor hem. Want die hier zien ultieme wedstrijd met Koningsleppen is net van niks Koning, man. 21-39 noteren er. Ja. En 20-94 en 20-92. Dus hij weer 3 keer verder als zijn oude persoonlijke record. Wil hier Nienke Klein-Velderman. Oeh, en die gaat verder. Leuke wedstrijd. Voort al bij de Famkes. Ja, mooi sprong. Doe eigenlijk heel makkelijk. Als dit een beetje de tendens wordt, dat ze heel dit door elkaar heen springen, dan kan het een leuke finale worden. Nou ja, dat is natuurlijk wel het voordeel. Sommigen hebben vanmorgen sprong, vanmiddag nog een keer sprong. En de orde heeft sowieso vanmiddag sprongen dan qua voorrondes. Dus je weet wel een beetje wat de mogelijkheden hier binnen. En dat vind ik qua waar lekker. Ik bedoel, als je dat hele warme waar hebt, dan je weer een loom en sloom en je bent dan weer oppeppen voor de jongens. Maar het jongens wat dat betreft helemaal prima. Ja. Ik heb even melden dat Nienke Klein-Velderman tredje 52 noteert, dus de leiding overneemt. Dat Jurre de Jong bij de jongens 15 meter 26 noteerde, dat is daar dus de te kloppen afstand. En kleersteert Freek Kramer. En daar ben ik heel benieuwd naar. Ja, we hopen met de rest dat dat goed is. Hij begint net onaardig, gaat nog wat te vlug. Krijgt het applaus. Ja. Het is wel de eerste droegsprong in die categorie, maar hij weet zelf ook wel van, ja, bij deze afstand heb ik de finale net. Maar het begint er. Martijn Seutersma. Oeh, wat jammer. Oeh, die hier een protte 3 ging, Ja. maar hij gaat oeziede. Ja, die weet ik dat er 4 mat om in dit geweld mij te kennen. Had zelf een PR van Santje 92 begin dit seizoen liept. Maar ja, er ben jongens bij die kan een jongetje springen of 18 en er is zelfs een die had hier alles 20-48. Ja, nee, dat ben geen afstand meer. Van jongetjes, Jongen, zoals je jongen. zegt. In de jongenscategorie, hè? Ja, en ik op het eerste in het seizoen, hè. Ja. 30 mooi. Ja, onvoorstelbaar. Dus het ken je wel. Ja. Bij de Famkes Isabel Overbeek. Nou, Freek Kramer die springt eigenlijk hetzelfde als in de voorronde. 18-51 nou. Ja. Dat weer de drompel zo'n beetje om in die finale te komen. Maar ja,
die willen toch wel wat verder nou. Ja, we gaan naar Isabel Overbeek. We staan Overbeek, die we een echte Philip namen uit het kamp van Pols. Dat won Holland. En dit gaat prima, hè? Dit gaat heel mooi. Oh, dan is ze slagje erin en dat is dan waskande. Ja, toen wist dat te blij van. Toen wist dat te blij in die polstok. Jawel, maar zo, had je een klimslag in zitten, Frederik, of niet? Ze hadden een PR van 1429. Ja, En ik denk dat ze daar aardig in die kant uit gaat, hè? ja, Dus voor haar is dit een absolute topsprong. ja. Maar dan, ja, dat is dat jeugdig enthousiasme. dat In haar die zuster? ervaring, dan maakt ze sprong waarschijnlijk oud. Ja. Want ik denk dan toch, als die klimslag erin dan is, dan pak ze er een keer 40, misschien wel 50 centimeter bij. Klopt. Maar goed, daar is ik een coach voor om haar dat te vertellen. En dan straks heeft ze sowieso nog een tweede poging. En wellicht ik nog een derde en vierde. Dus dan kunnen er nog hele mooie dingen gebeuren. Maar Frederik Kramer krijgen we Sietse Bokma bij de senioren. Ja, Ik prima opdreef dit hier. sprong je dit hier al 21-0 Ja, daarom. Dus dat, ik ben de junioren, het er wel eens een gouden NWM-hanger al won. Dus hij weet ik wat dat is. Ziet ze Bokma van zijn eerste NWM-sprong. Kan hij direct meters meidje? Hij is gretig. En dat moet ik. Giet wel uit koers. Nou, dat is een jongetje meterline, dus dat is voor een eerste sprong denk ik net niet zo raar, hè? Maar het gang nog een beetje aan de vlugge kant. Ja. Ja, komen wij bij de middelste batten. Bij Reinder Haanstra. Ik zijn jongen in vorm. Won Boetenpost met 1830. Dat weer maar krijgt onder zijn PR, maar gaat nou een heel lijn uit koers. Ja, hij maakt de familie hier maar een beetje heen horen, maar zijn grote broer Rutger die Precies. zit hier te meten. Ja, die had het even erin laten. Dus hij maakt het maar roeien met het stakje. En hij had natuurlijk nog zuster Berber Haanstra en zuster Inger Haanstra, die beide nog in actie komen. Dus ken hem ook goed Familie is komen. aardig voor het Voor de familie Haanstra. En hoor Inger Haanstra praten. Die stiet klaar, hè? Berber. Berber, ja. Berber stiet nou klaar en die komt er nou aan. En die krijgt net over het derde punt. Nee, Dat weer wel een 3 in de sprong. ik die polstok stond met hier op scherp. Reinder Haanstra op die middelste bad gaat een heel eind uit koers, maar toch neemt hij voorlopig de leiding hoor. Want 1533 is correct 8 centimeter verder als Jurre de Jong. En Isabel Overbeek komt bij de Famkes Nies krijgt tot 1398, dus krijgt geen 14 meter. Maar dat is wel de te klappen afstand op dit moment. Ja, en dan zie ik een mooie afstand. Sietse Bokma, ja, 18 meter 91. Dat is voorlopig de eerste bij de senioren. En dat ging allemaal nog vrij makkelijk en vlug. Dus ik had het idee dat er wel wat rek in zit. Erwin Timmerarends, dan nou achterop op batten bij die senioren, de regerend Nederlands kampioen. Vorig jaar in Drielst. In de allerlaatste sprong kwam hij er tot een magistrale afstand van ik dacht 21 meter. Ergens 34 meer niks uit te hollen. Ja, en in Storm in de Twakamp in Weensum. Hele hij ook een mooie 21 meter, hè? Ja, hij zit ook lekker in zijn veld. Treien, Wieke Verlief vertelde me voor de tweede keer huid worden. Of papa worden in zijn geval, hè. Ja. Van wederom een dochter. Nou, met mijn dochter binnen aanwezig. Dus dan moet je natuurlijk wat chillen, hè. Ja, is. Ja, hij had een Beste stok Sjen. 4 stenen Beste en dat Sjen. gaat makkelijk. Daar Oh, komt de jongens, voordeel, we hè? beginnen. Daar Oh, komt de oh. voordeel aan. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Dit is alweer dik over de 20 meter en misschien zelfs al richting de 21. Ja, En het gaat makkelijk, hè, bij hem? prachtig. Tenminste, net Prachtig. echt makkelijk. Ja, als je die polstok stiet al een bloed in het wet. En dat is de eerste winstal. Maar Een inderdaad, hele goede loop. prima oor in. Alles klopt. Ja, Dit is Hieke Vogel. Bij de Famkes. Hieke Vogel. Nee. Krijgt net over het derde punt.
Goh, wat zou er op het boord komen voor Erwin Timmerarens? Ja, die hebben we natuurlijk 20 meter 27. Als je een keer op het scoren wordt. 20 meter 27. Nou, die hoort er in ieder geval net niet te zitten dat er net bij de beste 8 zit. Dus die heeft nog 3 sprongen te goed. Ja. Dat het wel helemaal gaat. En ik heb net vanuit dat het samen al gaat. Ik denk net dat er 8 binnen die daar nog in. Nee, nooit een keer. Het is gewoon een hele mooie afstand. Natuurlijk vorig hier. Dat De middelste batten staat klaar bij de jongens. Riemer Zielstra. Ik zie een jongen die er om komt dit seizoen. Die hem keurig mengt in de strijd om de prijzen. En hier ik krijg te scherp de stok staan had. Ja, 3 ging. Zeer zeker. Maar hij had zijn PR intussen al opkrikt naar Santje 61. En is dus absoluut ook een outsider om hier hegen te gooien. Nou, toch een paar weersprongen achter een gang wordt nood dan nog knap. Laten we hopen dat het in dit tempo zo mooi wat terugroegelijk is, want dan komen we een heel eind. Ja, nee, absoluut. En wat wel zo'n zolang het droeg is natuurlijk perfect. 4 jaar waren. Het is net koud. En wat kan deze man? Arne Galema. Ja. Correct, waarom promoveert naar de eerste klasse. Begin van het seizoen eruit trekken met een rugblessure. Na een hele rare landing in Drielst. Boot last van. Had hem een aantal weken kosten. Is weer rustig aan het opbouwen. Pakt zijn metertjes weer wat. Stiert weer in het klassement. Ik dacht dat er nog correct in de mixklasse stiert. Maar komt er weer aan? Kan hij het alweer wat schellen? Arne Galema. Kan hij het derde punt hellen? Nee, correct net. En Irza Maats hier op de voorgrond gaat echt uit koers dan de andere kant uit. Correct oer de Rane heen. Dus dit zal net een afstand worden waar je fleurig van worden. En dan kunnen we dadelijk eens concentreren op de middelste batten, want ja, daar staat de enige jongen van 15 hier die het eer over de 20 meter leert had. Ja. En ik net een beetje voor 2048. Ja, hij is eind juli is hij correct 16 man. Ja. Dus maar dat record, leeftijdsrecord 15 hier, dat staat als een hoes. En dat hebt het er eerder. Ja. In het heidenskip. Optrintig mooi. Heel meteen in het seizoen al, ja. Magistrale vierlepper. Maar nog wel wat wisselvallig. En soms heb ik wel eens de indruk op grote wedstrijden dat de druk op stiet. Dat wel iets mooi hem doet. Verleden dier had er net één titel pakt. Nee. En toch weer het hele seizoen eigenlijk de beste. Ja, het klassement, hè. De koningsleppen, denk ik. Hij zal wel prins worden, maar dan wordt er toch weer geen prins. Hij is soms wel eens een beetje te gretig nog. Ja. Maar dat er het in de bouten had, dat is wel helder. Alleen dan komt het er een keer uit op een grote wedstrijd. Het mat een keer slagje vanzelf. Het is in laatste hier bij de jongens. Ja, dat soort jongen een hele mooie duiver ziet zal even wezen om het cent te letten. Als er de eerste keer op derde punt komt en dat doet er, dan kan er in elk geval een afstanddeel zetten. Ja. En ik mijn speelsgemak richting, wat is die Lina, 18 meter? Ik denk dat dat inderdaad 18 richting, meter klopt. Nou, dat is voor een eerste sprong redelijk. Ja, maar ik denk, dat is wel wist dat bij de beste fjouwer bloest. Dat is daar voor de deur kerst. Ja. Bij de vrouwen zullen we een giele trui staan. En dat betekent dat zij de klassementsleidster van de Polsterbond Holland is. Dan hebben we het over Gemma van Oostrom. Ja. Op INI alle wedstrijden won. Is daar dus een klasse apart in die Famkesgroep. Maar ja, ze krijgt ook concurrentie van de Frieske vrouwen. En die springen gemiddeld toch aardig verder. Ja, precies. Gemiddeld. Ze heb ik het heel aardig, hè? Ja, vol keurige sprong, hè? Ja. Want ik denk dat dit de eerste 14 meter wordt. Ja. Ja, Gemma van Oostrom. Mooi 2 vingers in de neus, dat mag ik zo werken, gewoon heel makkelijk. Dus zit Gemma in Friesland al zo, dan zullen ze Sanne Boustra en Noah de Boer nog voor gaan laten moeten qua klassement. Maar best zo'n afstand, maar zullen ze wel keurig credits stingen. Dus
Dat zou ik in Friesland bij de Famkes een absolute topster wezen, deze Gemma van Oosterom. En dan zet ze meteen een hele mooie afstandel. Die op dit stuit nog even 4 meter 18 zie ik op het scorebord. Ja, en dan mooi 4 aan de leiding op dit stuit. Dus een heel mooi begin voor haar. Dan bij de middelste scores weer een Frieske deelnemer. Daniel Veenstra uit Boetenpost. Nou, die had ontnota de dij van zijn leven. Want die had van de media een heel dik persoonlijk record zet van 16 meter 98. Zijn PR weer krijgt over de 16 meter dit seizoen. Hij schommelt wat tussen de eerste klas en de tweede klas bij die jongensgroep. 8e, 9e, 8e. Hij wil heel graag mee naar het FK vanzelf. Nou, zulke afstanden helpen dan. Kan hij dat kunststukje nog een keer herhalen? Daniel Veenstra, nee, in deze sprong net. Pols krijgt de 4. Want ja, die afstanden die je vanmiddag delzet had, die waren natuurlijk hartstikke mooi. Maar die neem je net mee naar de finale ronde. Dus je begint weer gewoon op 0. Maar dat neem je natuurlijk wel mee als persoonlijk record. En dat steert als een hoes. En dan maar hoop je dat er dat aanstek een keer in de reguliere competitie doen kan. De topper van Friesland, Sanne Boustra. Kan die voor een aanval doen op die eerste afstand? Ja, zeker! Want dit gaat richting de 15 meter. Ja, En die is dwaande bij een heel sterk seizoen, hè? absoluut. 15-29 is het PR. Ja, dat wordt heel gevaarlijk, Frederik. Dat wordt heel... Bestuurlijkertje. Bouke. Oh, wat jammer. Bouke de Jong. Oh, wat jammer. Bouke de Jong. Oeh. Ek die had een paar hele beste wedstrijden draait. Ja. Hege 20 meters. Hikt echt in de 21 aan. Precies. Maar ja, wat zou het mooi zijn dat je een keer slagje zo. Nou ja, goede ervaringen met NWM. Voor de Ja. hier tweede achter Jacco de Groot. Nou, dan dat nooi je mij, hè? Dus, nee, Sanne Boustra, geweldig. 15 meter. 15-0 draaien. 15-0 draaien, en dat stiert, ja? Dat is al een stuk verder als de windafstand van Vlien hier. Daar ben we er al heen. In de allereerste ronde al. Dus Ja. dat, Dat belooft wat. dat belooft zeker wat. En dan hebben we de top 3 al een beetje opmaatje in je ronde weliswaar. Maar dan is die 15-0 draaien de eerste van Sanne Boustra. Gemma van Oosterom dus tweede. Maar 4 meter 18 op derde plak. Noah de Boer. Isabel Oh, Overbeek. sorry, ik zit verkeerd. Isabel Overbeek. Ja, Tredje in 98. Ja, en dan is vierde Nienke Kleinvelderman met Dat Tredje in dus 52. Ja. de top fjouwer. Ja, dus daar kan nog wel wat voor horen, maar ze weten wat ze moeten. Ja, zo is het. En een hele protte van die famkes maar al een PR springen om nog eerste te worden. Ja. En ik denk we gaan nog verder met de tweede ronde bij die famkes. Maar dat is net weer. We beginnen met de eerste ronde bij de vrouwen. Vrouwen. Ja, dat is heel goed te weten. Dat gaat straks gebeuren bij de jongens. En bij de junioren, want de juniorengroep is met name een hele grote, hè? Ja, dat is heel een peer. Dat is de grootste groep. Ja. Er zijn een peer die hebben solo springen. Ze zullen wel weer gelijk tijdig beginnen willen. Nou, Jasper Hansper shot even op zijde. Die zei van waar wil eerst doe of ik. Ik geloof dat Julia van Eyck zei van geen maar. Nou, Nou ja, ik zou zeggen, als je het aantal deelnemers is het wel handig dat die middelste batten naar me trok giet. oeh, en die had de stok en krekte 4. Maar goed, dat is ik onder wedstrijdleiders natuurlijk, om dat in een goede baan te leiden. Ja. Maar dat is organisatorisch wel even een dingetje. Julia van Eyck, Oeh, bij gevaarlijk. de vrouwen. Zo! De gretig. categorie vrouwen. Nou, die zet echt voor een dikke Ja. 4 meter del, ja? Dus als allerlaatste ta hekken aan die vrouwensgroep, de nummer 8. Maar begint hier heel sterk. Ja, de gretig giet die spotten er van nou. En dat is een Wouter goede zaak. van Midden. Nee, Wouter van Midden gaat uit koers. Komt er ook hoor, dat is dan ik alles weer zijn. Goed uit koers inderdaad. En dan staat in die seniorengroep op nummer 1 Erwin Timmerarens 2027 en tweede is daar Sietse Bokma voorlopig met 1891 voor Freek Kramer met 1851. En voor de rest hebben we hem al eerst 4 weersprongen al. Die man die ben ontwegen. Ja, ja, klopt. Ja, een big smile van Sanne Boustra die het krekbusdel rent. Ja, dat mij. Want als je
de famkescategorie iepen maar Ja, 15 meter, dat dan is lekker. zit je in een zetel, hè? Dan wist inderdaad als het, fjouwke springgiest. Dat is al lekker. En meestal laatste, hè? En maar is het laatste, dus je bent op een goede waai richting eventueel een gouden NMM-hangertje. Maar goed, onderschat ik en Gemma van Oosterom en een Isabel Overbeek absoluut net natuurlijk. En nou de boer En nou de zelf. boer hebben dan ik nog gelukkig. Dus je bent er al lang net, maar je begint wel heel sterk. Ik denk dat we... Ja, wel maar zo'n eerst gaan. Het is of Inger Haanstra of deze man, Brent Monsma. Ja, En dat is toch wel een beetje een medisch wonder, want begin dit hier Brutser zijn ankel, draaien schroeven erin. Hij leek het seizoen missen te matten, maar ja, pakte de trieën weer op, mocht weer wat meer doen, voorzichtig maar wat liepen. Tweede klas wordt beginnen en nou intussen al promoveert waarom naar de eerste klas en de nummer 2 daarachter ziet ze Lefferts. En een man die het 8 meters noteren kan en zelfs nieuwtje. sterke En ventje. wat hè? doet Brent Monsma in zijn eerste sprong? Oeh. Driegend. Dat zeker. Nee, deze sprong nog net. Maar als je dan voortdurend de prins van Burgum wordt, Tje, wat gebeurt er met Inger Haastra? die gaat uit koers. En op de eerste batte Jarno Hoekstra. Oh, wat jammer. Iets te volle risico. Ja, die vermeed je geweldig op dreef. Ja, Die valt met de beste afstand van zijn seizoen. ja, dan piek je op het goede moment. (1882) noteerde van een beetje. Van Jan nog een geweldige Voor jou nou heel prestatie. goed. En daarom zit er nou ook in deze grote finale. Ja, en hij weet dat hij die finale net winnen gaat. Maar het mooie van de finale is voor hem natuurlijk al de absolute hoofdprijs. Ja, bij de vrouwen hebben we straks jongen dat Julie van Eyck hier begon. 14:36, daarmee onder de leiding gaat. Inger Haastra noteerde een heel eind uit koers, toch nog 12:96. Maar ja, dat is een afstand die ze graag vieren wil. En dat betekent dat we op de middelste batten verder gaan met die grote groep junioren. Want ja, daar zit een protokwaliteit, ja, dit hier. Een hele leuke lichting. Die jongen die het nou kleersteert, dat is Timo van der Knaap. En de WM-kampioen vorig jaar. bij de Verleden jongens. hier bij de jongens. Ja, En nou dus eerste is junior. En gewoon mij nog, ja, in die top 5. Kijk, een man die als in die jongetje meter onhikt. ja eerst En is hij is dus wel een kampioenschapspringer, hè? absoluut. Ja, die springt meestal een hele meter tot een meter verder op zo'n Hij wedstrijd. piekt zulke Ja, wedstrijden. ja, het Fries kampioen water, hè? Ja. Ja, dat is. En NWM en Ja. Koningsleppen. Ja, die hebben gewoon die pakt kick het nog. nodig van dit soort wedstrijden. Heel apart. Nou, we zijn benieuwd. Vlinier sprong er bij de jonkjes, hier is Santje 39. En wat kende nou als junior? Timo van der Knaap. Je hebt nog wat vlug hoor. Ja, niet wat eraan. Ook keurig verder. Marcel Meerwolle. En een andere kampioen, die stiet ik op een batter. Susanne Mulder. Die Bij de was vrouwen? vorig- Ja, die was vorig jaar bij de vrouwen de winnares Ja. van de NWM. Mooi een keurige 16 meter en 2 centimeter. Sure, dat ben echt afstand die te doggen. Ja, daarmee verrasten ze toch de hele klute. Ja. Sure, en zit er ja, die gaat wat uit koers. Ook uit de klappen omheen. Maar die met tussen hardtitelverdediger. Nou, Timo van der Knaap bij de junioren noteert toch nog 15:84. Net zien steende een heel aan het koers. Dat is in elk geval even een richtpunt. Maar neem maar van mij, omdat het in die categorie aan volle verder gaat. Ja. Ja, daar staat Ricardo Fay. En die had na zo'n hier zijn persoonlijke record weer eens onscherpen. Dat staat nu op 20:50. Zo'n hier had het er in. Dus het is wel een man die het, werkt aan de goede vorm. Ooit Nederlands kampioen junioren hier in het Heidenschip.
Maar nou even te wetten. Nee, de polstok staat beduidend te vier. Vindt een belangrijk net op derde punt. Ja, dan gaan er toch de gemiddeld jongen een protte senioren te wetter in hun eerste sprong. Ja. En als je weet dat je maar 2 sprongen hebt om je te kwalificeren voor de finale, Ja, nou, nee, dan dan wordt sta het je toch vol een op beetje scherp. gokken. Dan wordt het toch gokken, ja. Wie de vrouw hier, mag ik zeggen, Hanneke Westert. Ja, Ja, die is- ben ik bereid nog steeds Nederlands recordhoudster bij de Famkes. en schansrecordhoudster in het heidenskip bij de Famkes, maar 16 toen. Ja, En haar Nederlands record is haast nog een meter verder, precies. ook als Famke. Ja, dat had ze letter eigenlijk bij de vrouw nooit weer Nee. herkend, hè? Nog, voorlopig. Maar eerst krijgen we Robin van Eyck. Persoonlijk record van 1984. Dat begint erop te liedje. En zit mooi in de stok. Ja, Ja, keurige sprong. Ken het doorzezen. Hele dit keurige over die 18 sprong. meter heen. Ja. Zit net van niks in die finale, dat moet duidelijk wezen. Hanneke Westert bij de vrouwje. Van medje over de 15 meter. Prima onderin. Dat wil ze graag nog wel een keer. En dan heeft ze wat te min tijd om te klimmen. Nou, in elk geval richting de 14 meter. Ja, net zo'n rare sprong om uit te beginnen. De stok straks wat verder. Als je dan stil krijgt. En waar weet wat er dan nog alleen mogelijk is. Ik had het idee dat de vorm bij harder weer wat onzitten komt. Ja, want precies. de oorstand die worden naar boven daar weer al rond. Had even wat een dip gehad, wat vormcrisis, maar Mooi beeld even, vind ik, Frederik, want het is drok. Dat Ja. moet duidelijk wezen. Protte meisje, vermits je al bij die 12 voorronde weer het absoluut volle bak. het is wel even een mensje, hè? En ja, het is echt, ja, dit ziet er gewoon prachtig uit. Mooie sfeerimpressies, ja. Soort meisje. En daar kom ik nog steeds meisje bij. Dat is ook fijn. Het is net zo. Het leeft wel. Het, Hier ja. juster in Boedenpost, de bult, toen een hartstikke te vol. Precies. Feestelijke wedstrijd. Dus net zien steende al die simmeractiviteiten hier in Friesland. Klopt, meisje kan er wel heen. Is er jongens toch genoeg animo om eens even met lippen te zien. Ja. Wat kan Biggelix hier Sander Sander van van Vliet. Sander van Vliet. Nou, Sander van Vliet. Blinder. Jongens, Die jongens. gaat echt dik over de 20 Ja, ja. meter, hè? Die komt in de buurt van dat baltje en dat ja. kan wel eens verder wezen. CPR is 20 meter joggetje. En die komt Nou, er ik denk dat er aardig ook bij in niet. de buurt. Ja, die komt er heel aardig in de buurt. Tenminste. Als het er net wel heen gaat. Want ik ben maar niet eens. Het lijkt het wel dat er hoe dat baltje heen is. het Van zit er 20 al. zo en 20, Erwin Timmerarend. 20 meter tolven. Nou, dat is een hele keurige sprong hè, van Sander van Vliet. Krijg in PR dus, maar wel een hele beste afstand. Harmen Bogaert bij de junioren. Lietse klimslagjes. Die landt eigenlijk voor de batten van de senioren. Ja, dat is net mijn tegen. En dat is als junior wel 4, maar net goed. Want dat gaat van afstand af. Precies. Bij de Famkes. Vrouwje mag ik zeggen. Dalwina de Jong. Oh, Dalwina de Jong. En die meldt haar ekkie hè, in die groep. Ja. Van die 14 meter springers. Want Hanneke Westert noteerde 14 tolven inskrekt. Julia van Eyck steert daar bovenop met 14,36 en dit komt er in de buurt. Ruben van Eyck bij de junioren noteerde centimeter 97 en dat is nou de te klopje afstand op de middelste batten bij de junioren. bij de senioren. Alweer een Hollander en ik net de minste. Reinier Overbeek. Ze waren eerst senior. Bij de junioren won er echt alles wat er te winnen wie. Ik 12 keer de NWM achter me gehoord. Ja, is die Erik Twakker op het schoonrecordboer, maar die is er Twakker al. Precies. Germ die het orde op zaken stelt om zo maar te En zeggen. ziet ze. En ziet ze. Daar komt er aan, Reinier Overbeek. Ah, ze hebben hem net verleerd. Wat Samine. Nou, hij moest ervoor werken, hij gaat ook uit koers, dus dit is voor Sindwaan een, nou, matig begin. Ja. Kunnen we dat stellen? Hij kan een stuk beter in. Precies. Ja, toptalent, hè. De eerste 8 NK's werden om mij, want die won die alleen maar goud. Ja, nee, Ja, dan... één keer hier zilver de laatste keer. Juist.
Ja, dan ben ik een beetje verwend, om zo maar te zeggen. Hij is nu 12 is senior en ja, nu gaat er natuurlijk wat meer komen. Maar wat mij verbaast, die zijn PR, 21, 38, Ja. dat lepte er al als junior. Sure. En dat had er als senior nog een keer even naad, Ja. maar hij is er nooit meer omheen gegaan. Nee, ik heb het meer. En dat moet wel hier ik ontwikkelen. wel verwacht. Ja, je moet je wat terug ontwikkelen, inderdaad. Hè, want dit springen Miguel Silstra en de Germ Terpstra nou ook al hast. Ja. En ik zou me niks verbazen dat dat nog overtroffen wordt in de juniorenteam. Bij Goed, dat mag junioren, nog. Jelle Volkertsma. Persoonlijk record, 90 meter 56. Maar Nee, die heeft stak een polstuk weer. te 4. En dan bij de Frali Marit van der Wal. Wat is het mooi dat die het weer is. Ja. Nederlands record houdt ze, maar 18 meter 9. De grote outsider hier. Ken zij het nog? Op haar oude Oh, thuisplak. ze kennen het nog! Nee! Oh. Oeh, wat ziet dit er dichtbij. Ja. Oh, ze stok even mooi werken. En die pleegt van links uitslaat gewoon rug terug iets. Zij is net verleerd nog. Nee, dat zit ze op centimeter. Maar dat gebeurt net. Maar ja, de oren en alles ziet er gewoon super goed uit. Ja. Ja, die had wel ook nog een sprong, maar Ja, ze zijn vorig jaar nog bezig met een master watertechnologie op de universiteit in Eindhoven. Ik weet niet dat ze dan nog een baan heeft of een... Maar ze... Wie verkeerd en nog wel in die contraien volgens mij. ja. Ja, dat is ook een van de redenen dat ze haar sportcarrière 4 jaar in ieder geval beëindigd had. Ja. Dat weer guys, haast net met het waan natuurlijk uit Eindhoven waar je heel in Friesland te vliegen. maar- Je zit er wel En je wil altijd ook heel uit blij en, worden natuurlijk, hè? Ik heb wel de indruk dat ze daar nog genoeg doet om fit te bloeien. Nou, ze doet een atletiek een prototype. Ja, precies. Wat kan Lucas van Eyck? Nee, die... Zeg, zijn zuster bij de vrouwje een tweede plak pakken, maar hij gaat te wetter. Zo'n de weersprong al bij de topklassers. middelste schools ziet ze Ketelaar. Ik ben uit nooit. Sprong van de mensen makkelijk centimeter 23, limiet weer centimeter. En ging toen heel veel uit koers. Zeker naar Sjerm van de wedstrijd, stel als teruggeest, dan zit op dik 18 meter. Nou, dat zou hem absoluut gunnen. Dat de rug doorgaat, maar dat gaat net gebeuren. Hij heeft de stok iets te vol op scherp. Ja, dat wordt voor de wegen, proto vind ik. Ja, ik kom dat natuurlijk die man weten van we ben maar zien wat weer Trek je man en dan kan maar fjouwer tron En die naar van jou trouw. de slotrondes. Maar ja, je moet je direct net bijvoorbeeld op stikken springen. Eerst maar een mooie afstanddel zetten en dan daarop voortborduren. Dat is, zo ik zie het, de beste techniek. Bij de vrouwje, Jorine Baas. Dat is de regerend Hollands kampioen, hè? Ja, Had ik een PR van oer de 16 meter. ja, is zo in Friesland gewoon op kop liggen van het klassement. Ja. Ja, En die die Holland begint achter. heel aardig. Ja. Alleenig de pols draait. En dan gaat ze toch te vier uit koers. Ja. Het is het zusje van Rian, denk ik. Ja. Rian Baas, ja. Daar kunnen we trouwens nog even melden dat Douina de Jong, dat het zusje van Bouke de Jong, Ja. die staat bij de vrouwen toch stiekem op nummer 1 met die 1439. Het is netjes. 3 centimeter verder als Julia van Eyck. Het kan belangrijke centimeters wezen. Zeker in de top 4 positie. Dus Wesse Broekstra op de voorgrond, die mij dadelijk als junior, maar bij de senioren staat Claire tevens op mij. Die begint nou met zijn oren in. De veteraan. Oeh, en die had direct bij de insprong al een meesgreep. ja. Nee, die had van de medje die 18 hele meter makkelijk hellen, want Ja. hij lepte zelfs over de 9 meter. Maar ja, dat komt er nou nog net uit. Nee. Nee, zo'n sprong kent ik heel weinig mooi van Muk nog straks een stok verder zetten of juist net. Nee. Want nog heeft nooit echt best erachter komen wat er mogelijk is. Dat je met die een meter naar beneden glieden, ja, dan gaat natuurlijk die polstok volle makkelijker door de eerder punt dan wanneer je omheen gaat. Wat de bedoeling is. Oeh, wat een rare Wisse dribbel van Wisse Broekstra. Maar de polsbloed won steen. Zo. De polsbloed won steen. En die gaat oer en hij gaat heel vier. Ah, die gaat voor goud. Oeh. Oh,
Hij geeft toch nog een eindje uit koers, maar Ja. het is een eind, hè? Ja, Een aparte dribbel erin, maar dat had er het hele seizoen al, maar hij gaat door. En hij doet mij. hij doet zeker mooi. Want met Sandsprong zit je wel in de top 4, denk ik. Oh, dat kan net missen. En ja, het probleem is die onderin. Hij die natuurlijk bij de jongens fantastisch op dreef. Toen dacht Molly van die kies bij de junioren net te biljetten. Maar in eerst is die dribbel erin komt. Ja. Heel apart. En die kriet er maar net uit. Bart Helmholt is mooi om te trainen. Ja. We gaan eerst even naar Tessa Kramer, want ja, die leefde altijd hier voor het Heidenskip, hier in Friesland. Maar wen het intussen richting Amersfoort, In dacht ik. Amersfoort, ja. En is daar ik lid van de Hollandse Bond. En springt in die gele trui, dus die is daar de beste vrouw op dit moment. Precies. Maar die helpt hier in haar eerste sprong net een derde punt. Hij heeft de polstok toch aardig te vier zetten. Wat de beste seizoenprestatie met Santje 0 Zoon. Ja, dat bent toch hele dikke afstand. Ja. Ja, En ik de eigenlijk- klassementslijster was dus juist. Dat vond ik de leiderstrui, jongen. Dus, en ja, voor haar toch, ik wil een beetje een thuiswedstrijd. Ondanks dat je in Amersfoort bent. Maar je bent hier Hikken en Hik Tijn. en Toin, dan, nou ja. Ja, ja. Ik denk haar eerste sprong en het ze op deze accommodatie maken ooit. En hij wint titelsmond, dacht ik. Ja, dat heeft ze Celine. zeker al een keer won. Ja. Ja. Dan een orenleiderstrui. Jacco de Groot, beste meesken. De Oh, Wiels ik zocht dat Glory- wist. Ja, sorry. glorieuze winnaar van vorig jaar. Die hebben Ja. de NMM. Van de mensen makkelijk naar de finale. En Maat nou, er van ik denk werken, dat ik maat weer er moet- van werken. Get uit koers. Nee, dit is nog net de sprong die hij in gedachten had. Voor die line al, dus dit zal een, nou wat zal het zijn, een dikke 18. Ja, dit is. Nee, van Jacco de Groot weten we dat hij volle meer kent. Wat je nog te goede hier van u is die afstand van Wesse Broekstra. Ja, dat is toch wat minder dan toch. Ja. 39. Hij ging dus toch nog redelijk 4 uit koers naar uw sta. Maar wel zijn beste seizoenprestatie. Safir hier er nog net, Nee. hè, is dit seizoen. Dus, En dat je weet dat hij is jonkje al 2022 sprong. Ja. Dat is nog altijd het Nederlands jongensrecord. Dit is Michiel Silstra. ja, En natuurlijk ik voor die die. ken 4. Maar die giet ik wat briek. Ja, ik giet behoorlijk briek zelfs. Nou, het is duidelijk dat de wedstrijd er los begint te komen. Ja, Michiel is natuurlijk wel de man in vorm, want die sprong zomaar 21-30 in Ja. Burgum. Dacht als junior even dat er koning worden zou. Precies. Maar toen wie die Dekselse Freek Kramer nog achter hem aan die de persoonlijk record sprong van 21-39. Maar dat, hij had nou het Friese juniorrecord. Ja, onvoorstelbaar. En eigenlijk maar 8 centimeter achter het Nederlands record van Renier Overbeek. Dus daar verwacht hij nog wat van, ja, dit seizoen. Dat zit er aan te komen. Dus Nee, er zit nog een aandriering in. Nou denk ik dat we op de vierste batter nog één sprong hebben. Rian Baas. ja, Wiels Jacco de Groot inderdaad 1856 noteerde. Dat is ongeveer de drompel om mij dwaan te maaien. Precies. Maar, nou, daar zit hij gewoon 4 mei. Dus dat, ja. ja nee, dat, Die wedstrijd maakt nog een beetje die moet loskomen, loskomen. Ja, klopt. We desjurgen naar de eerste afstand. 20 meter zo'n 20 Edwin Timmerades. Dat is niks mis, mooi. Dat is Maar- aardig. 20 tolven, dat is ik prima Ja. van Sander van Vliet. En dan, nou ja, dan valt er al een behoorlijk gat. Ja, Dus goed. Rian Baas onderschat hem net. Persoonlijk record van 21,94. Vorig jaar een heel vreemd seizoen voor hem. Hè. Hij begon te kitesurfen. Hij moet er wat bij doen. En hij begint te kitesurfen en dat ging hem aardig gauw. Maar had je de loft in vleien, maar ik ben cadel komen. En toen raakte het toch behoorlijk geblesseerd. Eigenlijk dat het Philips seizoen ik helemaal zo'n beetje kosten had. Dus ja, nou had hij dat kitesurfen maar links laten liggen. Dan gaat het volledig weer het vier hebben. Ik denk dat Rian Baas eerst gaat, Konij, hè? Ja. Hij was de vorige man die hier het kansrecord hier. Ja, 21,69. Laten we net vergeten dat dat nog steeds verder is dan het Friese record. ja precies. Maar dat rekken er dus kwijt aan Jacco de Grootvlinder hier. Ja, 21,22. Maar hij is in vorm dit hier. er net helemaal lekker in. Hij zakken wordt, ja. Troy Hermes. En dat hellest net meer in. Nee. Als het één keer te vlug naar dat derde puntje is, dat hellest net meer in. Dus hij begint voorzichtig. Thomas van der Goort staat dan klaar bij de junioren. En die probeerde er een mooie sprong uit te drukken.
Maar goed. Ik heb nog melden dat Michiel Zielstra 18 tredjen noteerde daarmee. Tweede stiert voorlopig in die juniorengroep. Vierde dus als Ruben van Eyck, maar die hier is Santje Saanjondig, de nummer 3. En Wisse Broekstra daar. Toch wel een beetje verrassend. Onder leiding met die 39. En dan denk ik dat de beide boetenste scoren even op non-actief blijven. Want wij moeten nou eerst nog 1, 2, 3, 4, 5 junioren sprongen noteren. En voordat we beginnen kunnen, onder de tweede ronde. Ja, dan hebben we een iets kwartiertje verder. We hadden dit soort tafereel niet eerder beleefd dat we de drompel voor de seniorenfinale, dat weer toen nog maar 18 meter of zo, nou dat weer de vierste volle die dat vierste makkelijk helm. Precies. En dan, ja, dan ga je een beetje ten onder in je eigen formule. Dat iedereen die drompel helpt, meiden aan mij. Precies. Nou, die drompel is besteld naar 1850. Nou, dat werkt. Ja. Maar ja, we hadden dit hier zo'n goede juniorenlichting. Ja. Die man ben zo vooruitgang. Ik denk dat die drompel lekker mee maakt. Ja, achteraf denk ik wel, Santje meter weer misschien wel heel licht voor deze mansjes. Ja, jongen, dit is een keer makkelijk 18 springen. Ja, dus... En dan ben ik gewoon bij die springen 20. Ja. Dus misschien... En sommigen 21 dus. Nee, en dan kun je beter al je limiet op 8 zitten. En er ben maar 5 die het 18 meter springen. Dan vult ze hem om met de heeste zandjes. Hè? Dat is minimaal wel 8 hest. Dat bedoel ik. Nodig. Dat is dan een beetje het atletiek systeem, hè? Van, er ben zoveel finale plakken. Precies. En als je de drompel net hebt, vul je het om bij de eerstvolgende. Dat weet de NWM-commissie, ik zelf wel. Maar goed, ze zijn er elke keer ongetwijfeld rond vergadering, bijschalen. Nou, het is feitelijk een luxe probleem. Absoluut. Want het is gewoon een enorme kwaliteitsimpuls in die juniorengroep. Ja. Dat is een prachtige groep, het hele seizoen al. Ja, en ik Dus ik net van niks dat die Friese junioren al heel vaak overal de beste binnen in de wedstrijden. Klopt. Maar er zit ik een paar Hollandse klasbakken bij, hè? Ja, dat denk ik goed dan. Ik bedoel, dan Hidder van Dam, die krijgen we straks nog, maar die is strak in verder west dan alle senioren in Holland. In die Zandje-wedstrijd. Nou. Dat is ik geen kattenpis, want dan heeft het wel hoe de man als Erwin Timmer, Arends, Jacco de Groot en Rian Baas. Dat is echt het serieuze werk. Wessel Schenk. Zal ik er af een jochentje meter. Oeh, misslagje erbij. Ja, dat is net helemaal lekker. Nee, maar er te volle van werkje. En zal dus net een vierde afstand produceren. Krijgen we nog Germ Terpstra, Mark van der Horst, Hidde van Dam en Harmen Timmerarens. En dat zijn alle keer man met persoonlijke records die het 4 boven de 20 en soms zelfs boven de 21 meter lezen. En we beginnen dadelijk hier met Germ Terpstra. Ja, die staat hier achter op het boord met kansrecord, want die liepte hier 21 meter 20. Ja. Dat weer toen het Fries record. Precies. Maar dat is inmiddels alweer verleden tijd. Dat is alweer voorbij liept. Terug Simaat Michiel Zielstra met 21-30. Precies. Maar hij liepte wel Reinier Overbeek van het boord toen. Ja. En had er geen geheim van maken dat hij eigenlijk ik wel heel graag die 21-38 van de lijst liepen wil. Want dat is het Nederlands juniorenrecord. Nog steeds van Reinier Overbeek. Het zou samen jong kennen, vrienden. Hij had het in hem. Ja, en dan zijn alle Hollanders erbij. Dat is het mooiste en het leukste. En ik denk wel dat ze in het Hollandse kamp denken, blikse kaart. Dus die Michiel Zielstra en die Germ Terpstra en Bin die daar in Friesland mee bezig. Want dat zijn wel 2 junioren die het meer dan fantastisch doen. En deze Germ die won bijvoorbeeld 9 wedstrijden overal. Van de 16 die we in Friesland hadden. Hè. Dus ja, dat is natuurlijk fenomenaal. En hij is volgend jaar gewoon nog een junior, hè? Ja. En Michiel Zielstra ook. Dus dat is... Ja, maar Giel, hè? Ja, dat meen ik wel. Ik heb de man beide bij de PC getroffen. En toen... Ik wist in elk geval net. Nee, wist net, maar wist is de enige junior, meer en ik in Friesland, die het oorgiet. Dus dan, ja, dit moet een waanzinnig sterke juniorengroep. Ja, dat is een lustje, hè, om dat dit seizoen te volgen. Want die gaan vol de street in en die fietsen in elkaar op naar grote hechters. Ja, en hij had heel vaak zijn eerste sprong al heel goed. Ja, laten we het hopen. En dat maakt vaak echt, want ja, zijn regen wordt echt wel eens wat kwetsbaar. Klopt. Peken wat les van onderregen, had die moet een post bewust de finale schieten letten. Oh, oké. Want je maakt je klappers. Terug, daar is het huid. Nou, en dat doet er. Hij zit er 18, maar had er hem echt. Ja, daar komt er direct door en een geweldige
sprong! Oh, Ho, en dit is die 21 meter! Ja. En wordt die 21-38 dan nou al gevaarlijk? Nou, hij ziet het wel in de perfecte positie. Jongen, volle rjochterkist echt net Ik weer zoet volgens zeggen, en ik mij. heb de indruk dat er heel rug giet. De hand op het topje. Ja, En wat liekt het bij hem altijd makkelijk. ja, hè? Hij zit altijd in de top. Wat dan nou scheef keert of net? Nee, hij Vlug klimt, hoe keert of net? Hij zit altijd in de klimt top. als een raket. Jongen, Ja, als je dit jongen. gebaar. 31, een nieuw Fries record, maar krijgt nog net die 38, maar hij komt je dus weer op het woord Ja. met een nice kansrecord in zijn eerste sprong en een nieuw Fries record. Jongen, wat kun je een wedstrijd dan op een kop zetten? En dan wordt het nooit meer of net. Ja, dit met officieel. Ja, dat moet dan officieel wel. met de boel wel heen op mij herrijkt De worden. prikken stiert ik nog in het Zandberg, Ja, maar wat een budget van Gerp zo, dan pakt het toch weer. Nou, dat er 2 keer een nieuw Fries record sprong, hier het hier. Goenders, Michiel Zielstra en met 21 meter 30 voor hinnen met Koningslepen. En dan pakt hij dat prachtige Fries record weer om. Maar 1 centimeter, maar dat denk ik nog. Dat is een gouden centimeter. Maar goed, het moet nog officieel nameten worden. Ja. Van de wedstrijd moet deze afstand sowieso worstelen. Felicitaties natuurlijk. Nou, en Michiel Zielstra, die houdt hem nou aan hand. Hoe mooi is dat? Wat binnen die man dwaande een super seizoen. Ja, waanzinnig. Echt Kop waanzinnig. over kop over kop. Prachtige beelden derde. En Sanne en verder dan alle senioren. Ja, hè? ja, die zet toch even op dit Want dat moment. kan je ook gebeuren, hè? Absoluut. En dat is, nou, ik denk toch, en Jacco de Groot, Ja, en wat Ria maar Maas even. en Erwin Timmerades, die Het is voor hun ook vier, hè? Die zullen het Savier dan net komen laten. Ik bedoel, daar zegt hij zelf toch een beetje te kijken als senior zijnde. Ja, dat is voor hun ook vier. Ja, nee, het is een bloedtuin. En wie weet wat er nog meer in zit. Ik bedoel, want we krijgen Dirk nog een peer, hè? Ik bedoel, een Hidde van Dam. Ja, oké, zijn persoonlijke record is 20 meter 90, maar goed. Dat is ik net een liedje, jongen, om zo maar te zeggen. Dus, Ja, het kan soms zo grof gaan. Ik bedoel, Michiel Zielstra, die hier is zijn leven nog nooit 20 meter Nee. sprong. Sprong er 20 fjouwer of zo. En Ja. daarna 21-30. ja, nee. Dat, In één keer. zo Dus zeker, waar komt het mooi, hè? ziet ze levers hier nog nooit 90 meter sprong. Springt 20-48. Ja. Hé, dat kind hem, die jongen leeftijd, kan ze soms... In één keer uit hun slof zitten. Haast 81 Ja. bij zijn bejaarde op. Ja, nee, dat is... Dat kan bij de jeugd. Dat kan net niet meer die grut. Nee, als een katapult komt, zo dan uit die stok. Nou, de stok staat officieel op de punt van de juniorenbatten. De apparatuur wordt nog een keer inlezen. Nou ja, 99 van de 100 keer is dat exact goed vanzelf. Maar de regels zeggen ze Ja, nee. dat het even officieel nijmeten worden moet. Ja. Dat niet via het bedroeg geomaat, maar wel even zo wat ik het al elektronisch wordt dat opmeten. Vroeger dan kon er een leanshoot werd en dat zeker wel eens wat klungelig uit, want dat Scheelde goud 10 centimeter. Zo'n leansje wordt dan natuurlijk strak. Dus in het wordt alles digitaal en dat jouwt niks, daarom is het foutloos. Dat de eikpunten goed staan en dat wordt nou dus checkt. Dan komt er straks een... Ja, in het kader van de definitief- snelheid is net zo handig. Nee, nee. De wedstrijd leidt nog wel eens beter tot op een stil. orenbad te gebeuren kan. Maar ja, Dat is een luxe probleem. het feit dat er zo'n geweldig sprong wordt, dat is natuurlijk wel weer pure promotie voor de vierlipsport. En dat iedereen erbij is. Ik bedoel, het is leuk dat er een recordsprong wordt, dat dan ik de meeste van de Polshoekboon Holland erbij binnen. Ja, dit is serieus afstand. Ja. Goh. En ja, want ik zit te kennen, misschien dat Germ je wel, ik wil de wedstrijd een beetje met deel hebt, maar Nou, ik weet nog van verleden dier, toen leefde er, toen stier het schansrecord je nog op 2040. En toen leefde hij vliegen hier voor het eerst 2034, dat weer zien per jaar. Ja. Maar dan hier de snoor in, hoe die laatste 6 centimeter. precies. Maar zie je, hier nog een meter Ja, verder. ja nee, in die tijd hè. Ja. En hij is nog steeds junior. Hoor hier nog. Dus die had zo'n ontwikkeling te maken. Zit je maat op, tot in het winterschoft. een Ongeleide heel soort survival. projectielen bent Ja, had, hè? precies. Survival runs, daar wordt er heel linig en sterk van. 21 meter, 31 staat er nog steeds. We wachten even op Het het... stiet er, hè, geomaat, meet, precies. Ja. En dan zullen straks de wedstrijdleiders het teken aan dat het akkoord is.
En het is definitief nee Fries juniorenrecord. Germ Terpstra, 21 meter en 31 dikke centimeters. Super. Ja, het is eigenlijk jammer dat deze net hield voor het klassement, hè? Oh. En hij had al zo'n klassement. Ja, ik bedoel, dat was toch zo. Het beste klassement ooit had er al. Ja, dat had er al van alle junioren. En er komen nog eerst wedstrijden dat het nog beter kan. Ja, Dat het er net om denkt, verbrekt er zelfs het Fries senioren. ja, nee, dat, Hè? ik denk dat dat nog wel gebeurt weer met deze sprong. Als het gewoon een reguliere wedstrijd is. Absoluut. weer, dus. Ja. Nee. Goh, en dan staan er nog een paar junioren. Mark van der Horst, Hidde van Dam en Harmen Timmeraars. Ja, de drie kandidaten van de Polsgebond Holland. Ja, En die moeten nou aan de bak. Nou, die weten voor best daar binnen. precies. Die hebben alle drie een dik persoonlijk record nodig om hier te winnen. Ja. Wat net onmogelijk is Nee, natuurlijk. want daar staat de persoonlijke record. Juist 2088, 2097 en Ja, die onderste die maakt... 2006. 2006 is dan een hele eind. Ja. Maar je wordt het waar. Ja, het je dan een keer 30, 40 centimeter doorheen gaan. En waarom ken dat net? Hè? Dat is je nou van de Leppers. Helemaal bij stil zo'n beetje. Ja. Ja, echt ideale omstandigheden. Je leest van de zinnen. Je leest op dit sluit van Draaiwetter. Alleen dan gaat de meeste Leppers maar leest van Gerrit Terpstra. Maar dat is dan van een andere orde, zou ik maar zeggen. En leest van, dan wel tussen aanhalingstekens. Want je kent, ik zeg je, het is een eer om met deze knaap in het vierleerpeloton te springen. Mark van der Horst. Toch ik al eens een Nederlandse titel pakt. Ik mooi hè? En die Oh, begint jammer, misgreep. misgreep en uit koers. Nou, hij komt nog wel over de 8 meter heen. Nee, je ziet al wat dreiging in. Ja. Ik heb wel zien dat het wel in hem had. Maar het kwam er in deze sprong nog net uit. Dan hebben we daar een luxe situatie in nu horen. Want Ian Germ Terpstra, 21, 30. En dan doen we daar 2 meter af. Dan staat Wisse Broekstrak om tweede met Joontje 39. Ja. Op treien Michiel Sielstra. En dat is de tweede Vries. Maar 8 meter treetje. Dat valt dan wel behoorlijk wat. Ik denk zelfs dat... Ik denk dat die nou voorbij Ja, ligt, die is maar- nog voorbij. Ja, toch? Ja, Ja. 1867 noteren we van Mark van der Horst voorlopig de nummer 3 in de categorie junior. Ja. Nog 2 deelnemers te gaan en ik ben heel benieuwd naar de man die het nou kleerstiert. Ja. En dat is Hidde van Dam, want die slingert de hege 20 meters er achterloos uit dit seizoen. Ja. Had echt een geweldig klassement. Stiert Klopt. net Ian Safir achter Germ Terpstra. Nee, uiteindelijk een 143,59 om 141,82. Dus Ja. een lietse 2 meter. Dat komt met Die name meter omdat zondag. Germ er juist er een 20 in zondag weer bij optelt. Ja. Maar deze man is wat mij betreft een van de grote kandidaten ook voor het juniorengoud op het NK dit jaar. Ja, nee, absoluut. Want hij springt echt heel makkelijk. En ik dit Heel wil- vier. En ik dit Billy Eppers best nou zo volle plezier om beleving is te komen. Dat zie je hier. Dat kan, ja. Dat hebben ze wel in hun. Ja, maar dat ben ik. Dat just, vind ik. Want al die mannen, ze hebben zo'n soort plezier in. Dit is hun spultje, dit is hun sport. Dit ben net meesken, dit ben geen eendagsvliegen. Dit volgende jaar zitten van wist wat, ik ga op Friesdam, maar of ik ga wat Oostwaan. Ik ga worstelen, want dan wist je door ik wel kans om nergens een medaille mee te winnen. Hebben Murken met de Olympische Spelen. Ja. Die bloem wel veel hebben, dus dat is wel weer hartstikke mooi. Ja, ik giel er nu aan dat Germ Terpstra in het Frieske tenue springt als klassementsaanvoerder. Docht Hidde van Dam dat in Holland. Kijk mij een beste voorsprong op de nummer 2 daar. Ja, daar zit inderdaad dikke 8 meter tussen. Dat hij is hij bizar. steekt er met kop en schouders bovenuit. Ja. Maar wat kan hij Joert? Hidde van Dam. Hidde van Dam. Oeh, zit tjinne derenpunten aan. Maar mat deze sprong nog te wetter. Ja, neemt Maar natuurlijk neem maar- risico's. Ja, mat nou helemaal. Ja, hier heb ik aan de andere kant. 16 meter heen niks aan. Nee. Joontje en ik net eigenlijk. Je ken ik naar de positie nummer 3 of jouw zijn. Eerst maar en dan heeft nog 2 sprongen extra. Dat ken ik een tactiek wijzen. Want Hidde van Dam kan wel heel makkelijk joggetje en heel springen. Nou, dan stiet ze niet een keer alweer op 2e positie. Maar goed, dat moet er straks maar even bedenken wat er wil. En dan krijgen we dus nog. Harmen Timmeraars als laatste. Ja, En dan beginnen we weer bovenaan de list op 3 kansen. misschien Frederik dat we even de categorieën naar in van de top 4. Is dat een idee of zo is het? Ken je?
Bij de Famkes Sanne Boustra op 1 met 15-0 rijden. Op nummer 2 Gemma van Oosterom met 14 meter 18. Op nummer 3 Isabel Overbeek met 13 meter 98. En op nummer 4 Nienke Klein Velderman met 13 meter 52. Dat is daar op dit stuit de top 4. Bij de vrouwje, daar staat op nummer 1 op dit stuit. Verrassend. Douina de Jong, 1439. Tweede is daar Julia van Eyck, 1436. Derde plak is daar voor Hanneke Westert, 1412. En voorlopig vierde is Susanne Mulder bij 1345. Nou, bij de jongetjes, bij de jongens, daar hebben we maar 3 afstand. Dat betekent dat die ik in de top 3 staan natuurlijk. Sietse Leffens op 1, Santje 59. Reinder Haastra op 2, 1533. En Jurre de Jong op 3 met 1526. De rest gaan al je kopje onder. En in de beste fjouwen dus dan krijgen we nog een interessante tweede ronde. Ja, ik denk dat we nou daar binnen aan de laatste junior. En dat is Harmen Timmerarens. Ja, had toch al een persoonlijk record van over de 20 meter, 20.06. Maar ja, die weet als hij bij de beste fjouwer komen wil, dan zal hij in elk geval over de 18 trekje heen maken van Michiel Zielstra. Nou, dat zou dus makkelijk kennen. Op papier wel. Oh, dit is raar. En hij komt in de buurt van die 18 meter lijnen, maar ik denk net dat het er verder is. Nee, ik dacht het zelf ik net. Dat betekent dat we daar een top 4 hebben voorlopig. Germ Terpstra, 4-4 op kop. Nee, Fries record, 21-31. Tweede plak, Wisse Broekstra, 39. Ik zie het van het seizoen tot nota. Derde is daar Mark van der Horst, 18-67. En vierde voorlopig Michiel Zielstra Ginnik vanuit bij die 18 tredje. En bij de senioren, daar binnen er van de Santje deelnemers 8 die een afstand op papier zetten. Hè. Die zullen nou dus ik alle 8 dan naar 1 ronde terug in, want de beste 8 gaan dus terug voor de derde en vierde ronde. Ja, en dan is de drempel Wouter van Midden, maar 4-36. Nou, dat is het man. Is zeker te doen. Daar ben Famkes dit, Harry. Precies. Erwin Timmer Arends daar onder leiding, maar 20-27 op de tweede plek op dit stuit der Sander van Vliet, 20 meter 12. En treden luidt Sietse Bokma met 18-91. Nou, Frederik Zuid krijgt al de wedstrijd bij de senioren. Dat moet duidelijk wezen, die moet nog loskomen. Ja, de eerste senior komt alweer in actie. Dat is Thomas van Midden. En die hier in Wiertsprong de eerste sprong. En die gaat nou volle beter, hè? Die gaat nou volle beter. Ja. En die springt hem bij de top 8, Absoluut. uiteraard. Goed een jongetje meter. Dus Ja. dan doe je meteen heel aardig mooi. Dan rukst op naar de tweede positie in één keer. Want Sietse Bokma luidt op dit stuit treden met 18-91. Dus Ja. top 3 op dit stuit voor deze Thomas van Midden. En na de tweede afstand weten we dus welke 8 senioren terug in. Bij de Famkes staat klaar de titelverdediger, Ja. Noah de Boer. Ja, en die staat op dit stuit boeten de top 4, want Tredje Alve is het 5e plak. Dat zal dus verder matten. En ik denk dat er meer in zit, maar dit wordt krap. Ze hebben tredje 52 nodig. Lintje luidt op tredje meter. Ik weet het net, Frederik. Dit wordt krap, denk ik. Dit wordt meten. Ja. Dit wordt spannend voor Noah de Boer. Ja, toch een beetje wat Ja, hinder rap, van ek- en vingerblessure. Dat helpt natuurlijk net. Nee. En dat hindert haar toch wel wat, ja, in de Ja, wedstrijd. dat... De middelste batten. Jurre de Jong. Oeh, ek een dribbel erin. Ja. Nee. Nee, Maar dan goed. is de sprong eigenlijk al. Maar hij staat nog steeds Ja, redden. hij heeft 50 steen en dan moet de rest eerst nog wel even een afstand L zetten. En jochentje meter 45 van Thomas van Midden. Ja, we zijn het al. Safir had er nog net best Nee, dit het is je seizoen. beste seizoenprestatie. En is die in één klap te redden. Dit mooi redden, dus Voorlopig. zit er prima bij. Ja, Je haalt altijd zulke wedstrijden dat er gewoon leppers trot in zakje. Maar echt gewoon dit boven haarzelf uitstegen. klopt. En in zijn lepper is Thomas van Midden. Want ja, een jongetje 44, dan denk ik dat hij gewoon bij de top 8 komt. Ja. Ja, die stiet op de stuit heel sterk. Wat komt er op het boord voor Noah de Boer? Tredje Ja, 60 is dus voorlopig vierde. Ja, ze stiet op een wip. Ze moeten de oude actie. Maar het zou nog kennen. En Nienke Klein-Velderman, die nou samen tegen die hebben mooi, die hier die tredje 52 steen. Dus die met nou meteen in een aanval. Ja.
En dit is inderdaad terecht dat de cameraman uit Wijk hier dus richten op Frederik Kramer. Het 1851 in zijn eerste ronde. Stiet hem op stuit zegde. Maar normaal sprutsen Frederik is dat te minder bij de beste 8 trottingen in. Hè? Dus Ja, dat maar toch ja, minimaal een jochentje meter notering. Als ze verwachten. massaal erin springen, Ja. dan hoor je misschien net meer. Nee, maar ik zou het toch mooi vinden van Frederik dat er een minimale meter bij springt. Ja. En Lauwe nog wat meer. En dat kan er eigenlijk dit seizoen vrij makkelijk. Want hij zit net van niks bovenaan in het klassement. Maar een gemiddelde van 4 boven de 20 meter. Dus... Oeh, hij gliert voet met de voeten. Oh, hij slaat hem zelf op zijn hollen. Ja. Verdorie, gladde voet. Pols misschien het goed aandroegen. Nienke Kleinvelderman, die moest in de onval op die tretje zo'n 60 in eerste instantie. Dat is mislukt. En haar wedstrijd zit erop. Ja. Is vijfde, kan misschien nog verder zakje, maar in elk geval net meer omheen vallen. Dus, En Frederik Kramer zit in de wachtkamer, want Ja. zijn 1851 is voorlopig zesde. Ja, het Maar is- daar komt nog een hele lijst. Ja, daar komt nog... Martijn Zuidersma, bij de jongens. Martijn Zuidersma. die heeft in ieder geval de vierde afstand nou. Tenminste, Ja. de vierde persoon mooi in afstand. En ik denk dat hij voor Trosco kan naar het tweede plak misschien. Ja, dat denk ik eerlijk zijn ik. Lientje luidt op 15 meter. Nou, dat zwiept er mooi voor omheen. Hè. Dus 15 heel, 15 60. Dus dat is ook een hele rare zaken daar. Even op safe. Ja, dan komt de wedstrijd direct al in een, leuke fase. in een beslissende fase. Want de helft van het veld is nog aan de zijn laatste sprong al. Ja. Nee, dat is... Dus het is nou afstreken en dat is wel de charme echt Ja, van deze wedstrijd, dat vind ik. dus ik. Dat het een wedstrijd in een wedstrijd is, hè? Doe kerst net achterom leunen. Nee, Doe mast een afstanddeel zetten. En precies. dat is een tour voor sommigen. Ja, bij elke reguliere wedstrijd heeft iedereen sowieso 3 pogingen. Dan springen de beste 5 per categorie. Dan nog finale of 3. Ja, de meeste Dus, categorieën treien, ja. maar senioren 5. Dus dat is... Bij de NWM krijgt hij weer alles. Ja, Martijn Zuidersma bij de jongens 1632 met Mooi. stip op 2. Dus die had hem zelf even wat lucht, jong. Ja, En de kans dat hij nou mij gaat, is nou een stuk groter. ziet ze bok maar dan. Ja, Lekker fenomeen hier uit het Heidenskip. Mooi PR, die heeft van die 21 meter tredje. Dat is net van dit hier, dacht ik? nee, dat sprong hij met de twakkamp in het Heidenskip toen. Ja, dat is maar even in. Telde dus net voor het klassement. Maar dit hier kwam er ook altijd 21-0 Ja, daarom. Dus het zit goed. In het Ja, vel. Expand Vierde thuis, vel. want kan op elk moment heid worden. Oh, dat weet ik dan weer net. Maar hij mocht hier jong hinnen. Eerst zorgen we bij de Famkes. Isabel Overbeek, die het keurig treden luidt. En daar gaat Sietse. Wat kan Sietse Bokma? wat er Kan wat die er bij, nog wat wat er bij wat on? Jazeker, Mooi, jazeker. mooi, mooi. Die houdt hem zelf wat lucht. Ja, Want dit is roem oer een jongetje meter. ja. En dan wordt de kans een stuk groter dat je mag in. 100% winjes. 1891 is zijn eerste poging en dan 4, redelijk 4 hoe dat liedje van jochentje meter. Dus dan doe je op het eigen hele goede zaken. En hier zien we Reinder Haastra. Die krijgt 15-33 hier. Oeh, nee. En maar op stuit reddenstiep, maar er komen nogal wat jongens. Niet de eerste ronde te wettergong. Ja, En die roeken beloerd natuurlijk. En dat snappen we. hij blijft voorlopig treden. Ja, Maar ja, er komen nog een man of 5. ja. Dus dat wordt Met nog wel Van even Fjouwer hem nog in Ellie kennen. Ja. En ik net de mensen, hè? Brent Monsma, Riemer Sielstra die zo meteen in actie komt. Dat zijn toch jongens die het in principe heel makkelijk voor een 15-33 en een 15-26, want dat is Jurre de Jong die vierde stiet in de kennen. Dus je de meesten wrakslim mij een top op een stok die het behoorlijk klem zit. Ja, Met verschillende toppen, verschillende maten. precies. En die maat wel zijn omwisselen worden, maar soms zitten die zo stief dat ze haast niet eens los willen. Nee, ze moet ik net loszetten, maar ja, het is ook wel weer fijn dat ze er een keer weer ook in. Hè? Nou, ze had opred. Want deze pols wil klaarmaken voor Riemer Sielstra. Voor de meesten thuis die misschien een Alfred Hollang mooi een polstak maximaal wijzen, dat is 3,24 meter, Frederik. Hè? Ja, dan had een pols van 11,5 meter. Ja. En de langste top is 1,74
Precies. Maar dan zit ik toppen bij van 1,24, 25 centimeter. Dus krijgt een beetje wat je leidt. Hè, wat je ik mij slinger die matten. Maar dat is de maximale lengte. Ja, En dat zijn eigenlijk alleen nog de toppers die tegen mij springen kennen. precies. Want je moet een eind klimmen hè, om dan een topje te pakken. Nou ja, de wedstrijd, de weddendiepte is meestal 2 meter, dus dan heeft het nog 11,24 meter was het. Verder is het op een boy Juist. dat ze die uitgraven. Dat is man. op het weddenschist, als die binnen stilstiet, dat is toch wel een behoorlijke hechte. Ja, ziet ze bok maar verbetert hem aanmerkelijk. Nieuwtje 57. In Dat is één keer op keurig. het derde plak nou. Ja, Dus ik verder als Thomas van Midden eens krijgt. dat kan ik heel belangrijk wezen inderdaad. En ziet ze bok maar die gaat wat mij onbelangrijk en nou wel vrij zeker mij naar de top 8. En dan is er van alles weer mogelijk. Precies, Berber Haastra, die sprong, ze krijgt wie het. En we weten dat hij volle better kent. Komt, maar dat, ja nee, dat komt er net uit. Nee, dat zie ik aan haar reactie, die baalt als een stekker. Ja. Pak ik op onder en dan zit je in november op. En dat op je thuiskomst. Ja. Nee, je weet dat je het kennen. Had toch ik een persoonlijk record van tredje 74, maar dan zit je er En gewoon dan bij. wint Timmer Arends dan. Ze krijgt al een keurige 20-27 en daar bloedt het voorlopig bij als beste afstand. Ja. En dan luidt hij nog steeds onder leiding. 20 meter 27 dus, maar hij komt nou te rap naar de andere kant. En hij weet dat er een junior een dikke meter verder Ja. sprong. Dat zal hem toch wel een beetje kiedelje, denk ik. Dat moet ik, maar we wel hopen, ja. Middelste batten, Riemer Zielstra. De eerste sprong wie het. Maar wel Volgens drie. mij naar de finale natuurlijk. Sure. Riemer Zielstra. Zit er Ja, goed uit, dit zit gaat er goed volle uit. beter. Netjes hè. Heel En die netjes. meldt hem ook in de top 4. Ja, En dat let er eigenlijk het hele seizoen ook al wat zien, hè? Dat hij geregeld podiumkandidaat is bij de jongens. ja. Goeie ontwikkeling trom maken. Zijn PR al opkrikt naar Santje Jen 60. Dus het jongere broerke van Michiel, Ja. die werkt het onderwij. Kijk wat Jen en alles hè. Het is eigenlijk een beetje een mini-uitvoering van Michiel vind ik. Hij zal ook ongetwijfeld nog wel lang en groot worden. Als die man naar de winterwedstrijd komt, dan was het hem heen zien. Hij heeft hè? een hele meter bij. Weet je wat? Ja. Nee, prachtig. Anne Galema, die komt met de senioren, krijgt die kopkoender. Ja, die denkt natuurlijk ik. Ze 4 wutter dan net leert op dit moment. 8e positie op dit moment Rian Baas, 8 meter 10. Ja, dat is net eens genoeg voor de kwalificatie. Nee, Normaal, dus... dus wie weet. Dat Maar ja, misschien Anne toch die een- had nog net 4 uur een jongetje west dit seizoen. Nee, dat is weer. Dus die moet echt nu zitten ha, om wat safe in die Ja, top te komen. Maar ja, waarom zou je het net kennen? Hieke Vogel, wat ik zeggen. Net op zijn Fries, fitje 24 als PR. Ja, dat zou haar nou natuurlijk heel best uitkomen. Eerste sprong te wetter. En ik zei wet dat de positie op dit moment voor de finale 3 meter 60 is van Noah de Boer. Dan is de vraag Ik ben wie benieuwd het wat eerst gaat, want ze staan beide op scherp. Ja, ze ken ik daar gelijk, want de schansel is er 4 uit elkaar. Ik denk dat Hieke als eerste gaat. Nee, Nee. dus toch gewoon een concentratie. Ze gaan takkelijk. Maar we blijven even bij Anne. Ja, die hebben we in beeld. Anne Galema. Anne Galema. Deels Hieke Vogel 2 keer te wetter gaat, Ja. gaat Anne Galema naar mijn betinkt toch wat te gauw naar het zon. Ja, Tenminste om oorspraak te maken om voor een finale plak. Ja, Ja, ja. Hij shot het zelf weg. ja, Teleurstelling dript er al. ja. Dit is net wat hij in gedachten hier. Nee. Ik vind dat het allerlaatste seizoen is. Isbrand had het wel aankondigen. Dat het laatste hier sowieso is. Ja, maar ja, maar dat is nou ook alweer ter discussie. Want Oh. hij heeft natuurlijk blesseerd raken. Ah, En had al weken net meer sprong. Nee. Hij zei ja, had ik net meer in actie komen dit seizoen, zou ik ook net afschieten hebben. precies. Dus die keer er 4 weer erop. Nou ja, zo, als hij nog 1 keer springt, dan had er het klassement vol. En dan is zijn klassement ik direct goed genoeg om naar het FK te kennen, Ja, bij wie te spreken. precies. Maar komt dat moment? Eerst Sietse Lefferts.
Want die wil natuurlijk ook een keer een dikke prijs hebben bij de jongens. Sietse Leffens! Oh! Wordt dit de sprong van Sietse Leffens? Oeh, dit is een hele goeie, hè? Hij gaat nog wel wat uit de richting, maar dit is een lekkere in. Geweldig. En Jimmy stelt die wel zijn kandidatuur voor Nou, dat kan je de stellen. eerste prijs, heren. Ze krijgt Santje 59, net maar leider al onder leiding. Maar ja, dit is een heel lijn. Lindsay leidt dan op 8 meter. Ja, het is een Dit keer, gaat richting de jongetje. Ja, het is jammer voor hem dat er toch nog een einde koers Ja. kan. Want dat kost centimeters. 90 meter alve. Ja, keurig hè. Heel mooi. En dat vergeten we wel eens, want hij had eigenlijk helemaal nog net zo vaak 90 meter sprong. Hè? Nee. En vorig jaar won Timo van der Knaap bij de jongens, de NWM, maar Santje 29. Nou, en nu zitten we op 90 meter 11. Ja, dus dat jouwt die- al Dat het niveau spectaculair omheen ging is. Dat- precies. nou, keurig voor Sietse Leffens, want Ja, mooi. die cirkel moet ook een keer erop rutsen worden. Ik bedoel, dat is mooi dat je de Friese trui hebt en het hele seizoen alles winnen, behalve de grote prijzen, want ja, die hebben er ook bij. Nee, maar zei het Frederik. Dat bent toch de kersen op de taart. Dus lag er allemaal op de koffie. Bij de Famkes staat Claire Erza Maats, maar eerst joggen we hier naar Fijke Stellingwerf. Ja, ze krijgt een weersprong. En die gaat de vlug op. Ja, en ook de vlug. Anne Galema noteerde trouwens nog Ja. 1828 en dat is nog steeds een zonde plakje, Ja. maar Nee, Erza Maats, nee, te volle die risico. eindigt op 10 meter alve van de eerste sprong, bloedt dus zesde Ja, en leidt eruit. en weet je wat het mooie is, Frederik? Dan komt Noah de Boer met de skreek vrij. Want het waren die nou nog komen. Gemma van Oosterom en Sanne Boustra. Die staan al in het waar. waar. Dus Oeh, Noah de Boer die kan dan toch nog 2 pogingen kwietsen sowieso om haar titel te verdedigen. Ik denk dat Gelukkig. was voor haar een enorme opluchting is. voor haar mooi. Ja. Ja. En eigenlijk voor u is ik. Want wij zijn natuurlijk Noah de Boer fan. Dus wij hopen dat ze er wat mee doet. Maar die 2 extra kansen. Ja. En dat betekent dat het mooi 2-2 is. Als we het dan hebben over leden van de Polstukbond Holland. En leden van het Fries Liepersbond. Bij de jongens, Daniel Veenstra. Ze krijgt een weersprong. En nou weliswaar droeg naar de andere kant. Maar net 4 genoeg. Nee, maar die zal denk ik de hele jongen nog wel even nagenieten van zijn persoonlijk record. Want dat is opschroeven van een beetje naar 16, 18, Ja, dus die fantastisch. centimeter, de kinder haast onroeken. Ja. En had hij dat nog een keer in de competitie doet, dan mag hij misschien zelfs wel voor het eerst in zijn leven op het Grutte FK in de eerste klasse springen. Tja, dat zou sowieso mooi wezen. Dit maakt vertrouwen, ja. Ik wil nog een bakje oefenen. Heerlijk. Ik zoek er even. Maar ik wil wat Rivella, jongens. Waar is dat, Rivella? Dat ziet er. Ja, Bouke de Jong noteerde in zijn eerste sprong een wiertsprong. En is natuurlijk in Friesland de man in vorm. Wij hegen 20 meters, dus die wil we toch graag meegaan naar die finale ronde. Dan moet het nou gebeuren voor Ja. Bouke de Jong. En hij doet het, je. Hij doet het. Ja, Hij pakt die top. prachtig. En hij Ho, geeft 4 oer het balsje Ja. in, dus hij is de nieuwe leider. En dan hebben we die hegen 20. Bouke wordt, denk ik, de Safos de Fries op die 21 meter. Zijn persoonlijke kaart is 20,99, maar dit lijkt mij toch aardig richting 21 meter. Of ben ik te optimistisch nou? Nou, we zullen het zien, maar dit is een hele beste Ja. sprong van Bouke de Jong, hè? Gemma Ja, dat zit er van goed uit. Oosterom. Oh, ik Oeh, net en zie, die hè? meldt haar ook in de Ja. topje bij de Famkes. Stier op het tweede plak, naar Precies. 14, 18. Maar docht hier een onval op die 15 meter. Oh, 20 meter 90 noteren we van Bouke de Jong. De nieuwe leider in de seniorengroep. Ja, En maar vlak onder zijn PR. precies. Ik hield op zijn gunt, 21 meter, dat er dan toch een keer doorheen batst. Maar ja, die laatste 10 centimeter, het lijkt het maar een eindje op 20 meter 90, maar die laatste centimeters binnen dreigst.
Maar goed, wel de nieuwe leider in de wedstrijd. Dus dan komt die wedstrijd er toch een licht beetje los, lijkt het. En dat Ja, is ja. alleen nog maar hartstikke mooi. Daar is nou de drompel bij de senioren 1828 van Arne Galema. Precies. En die moet dus wel vrezen voor... Ja, dat moet heel raar hier. Ik zou het mooi van Arne vinden, maar als dat goed komt. Bouke de Jong krijgt nog even een schouderklopje van Fijke Stellingwerf. Ja, Ja. daar ben ik maat niet eens te Precies. trainen, mijn maar. En Bouke die maakt het weer, ja, want hij is doende mij een enorme opmars dit seizoen. Hij rekt het echt meer en meer En een NWM springen, hè? in de juiste vorm. Ja, zeker. Vorig hier geweldig op dreef. En nou, let eens zien dat geen niet zit er weer. Jasper Henstra, nee, die griept helemaal mis daar in die jongensgroep. En dan weet ik hij dat zijn NWM erop zit, 2 keer wierd. En dan kan alleen nog Brent Monsma nog een onvol doen op die top 4. En dan hoeft hij maar 15-34 te Ja. springen. Ja, precies. En dat doet hij. Ken hij in principe met in hand. Ik zoek gelijk 6 en dan kerst helemaal op 7 in. Maar ja, doet hem maar even, hè. Ja, Want ik Brent Monsma ken je oer een jongetje meter. ja, klopt. Vliene hier, wie hij de enige jongen die Safie kan weer, die jongetje 39. Precies. Ja, en dit hier misten we hem toen zit er in gips eerst. Ja, Maar hij komt er weer aan. maar de Froli, Famkes, Ja. Sanne Boustra, die de onval van Gemma van Oostrom overleefd heeft. Maar Fietje 93 om 15-0 draaien, maar ze viel te hitte adem. Oeh, En dan gaat dus, ze weg. en dus wordt het tijd Oh. voor een megasprong. Maar die Polstok krijgt net hoe de punt. Wel een hele mooie sprong bij de senioren, ja? Wouter van Midden. Die er absoluut zijn positie enorm verbeterd. Die toonde met 4:36, maar die meldt zich in de top 8. Dat kan het missen. Ik word knap keer wel gehad dat we even bepalen kon wanneer Ja. welke kan springen mij. Want het gebeurt toch weer heel vaak. Precies. Tegelijk. Maar goed. Je zoon zit ik in de Sanne Boustra wit met de polstok steen moet. Je moet straks op exact hetzelfde plakje. En dan maar hoop je dat er... Wat zit hier het bij? ja, en dan, ja, dan is het dan 16 meter. En meer. Maar ja, dat is veel jeppen. Krijg wol en krijg net. Het is in meerdere sporten zo. Balletje binnenkant paal. Of krijg erin. Neem het maar op. Nieuwentje meter 76 noteren we voor Wouter van Midden. Ja, En top dan sjouwer. staat hij in één keer op 4e plak. Precies. En dan weten wij ook dat Arne Galema klaar is hier. Want zijn 1828 is nou al het 9e plak. En er komen nog 8 man. Ja, ze komen er los. Ik bedoel in het begin nog een protte senioren te wetter. Tweede ronde net in te wetter. Dat zou het wel wat. En al 3 man die het hele seizoen nog net zo 4 best binnen Nee, goed. Dus klopt. deze man, die kan hemzelf naar de top 4 springen bij de jongens. En Ja. eigenlijk verwachten we hem en willen we hem direct wel graag zien. Precies. Want ja, hij is nou de nieuwe prins van Burgum. Dat is al een titel. Hij is 2 jaar weer Fries kampioen bij de jongens. Dat is al een mooie titel. En NWM die had er nog nooit won. Die had de verleden die valt mij pas voor de eerste mei. Die. Ja, dat dacht ik. Dus dan... Dus ja, we vergeten het wel eens. Hij is nog maar 16, hè? Ja, nee, precies. Maar ik ben van die Ben je grutte van de beren van kerel? kerels. Nou, we gaan mooi maatje. Brent. Die maakt nou mij naar de finale. Ja, de gieter, hè, de gieter. En hij Heel komt mooi. er aan. Hij plaatst hem in elk geval Ja, Roem. Want heel hij netjes. komt Roem op een centimeter. En ik denk dat hij als nummer 2 waarschijnlijk mij gaat. Ja. Nummer 2 is nou Riemer Zielstra, 1654. Dus Brent Monsma op het nipperke in zijn tweede poging toch mij naar de top 4 bij de jongens. Nou, dat is mooi voor de wedstrijd. Ja, Jarno Hoekstra. Ja, met de vrouw dan. Julia van Eyck. Die tweede stiet met 4:36. Om de 4:39 van Douina de Jong. ik verdenk de Hollanders wel eens dat ze met Sint tegelijk springen met de vrienden. Ja. Gebeurt zo vaak. Om u enigszins in verwarring te brengen, Frederik, ik weet het niet, maar het zou zomaar kennen. Ze zullen even hoeveel camera's hadden hier wordt mij Ja. hier. Nou, dan springen we tegelijk. Hoe krijgen we die man gestrest? Die cameraman is toch? Nou, Brent, Brent zit mooi bij de finalisten. Santje 46 is Keurig. bij ons staan de nummer 2 voorlopig
Nog wel op respectabele afstand van de nummer 1 daar Sietse Lefferts, die 19,5. Maar daar mij in elk geval nog 2 mooie ronden verwacht. Ja, zeker weten. En Riemer Zielstra en Martijn Zuidersma, dat binnen de oren. 2 appers. Het is ook de top 4 van Friesland, ja, hè? in actie komen, precies. De top 4 van Friesland, dus dat is eigenlijk Die ideaal. meid zit weer. Ja. En bij de Famkes, ik heb in de finalisten dus bekend. Ja, die Julia van Eyck is wel constant. Ze iepende mij 4:36 en dan spreekt nou 4:33. Ja. Die bleef er mij voorlopig gewoon tweede. Precies. Achter de verrassende Douwina de Jong. Ja. Het zusje van Bouke. Precies. En Bouke en zijn zusjes staan dus beide voorlopig op de eerste plaats. Ja, Dat kan wel een mooi familiefeestje die worden. hoop je waarschijnlijk dat er een wolkbruik komt. Zo van, wel, ringetje sprong, dit ben een kampioen. Als ze maar daar ook twakken springen, hè? Strikt je erom, ja, officieel wel, maar ik loop bij de NWM dat ik weer oorregels Oh, voor binnen. oké. Ja, ze zijn wat dat betreft in het Heidenschip op een positieve manier strontuig geweest. Laten we de goden niet verzoeken. Maar Timo van der Knaap. Weet wat het is om je te winnen, want hij pakte de jongenstitelvliegen hier. ja, Maar nou als junior stiert negende. en ik geef maar voor jou terug. Maar ik zit er Timo van der Knaap, het zit mooi in de stok, maar dan gaat die stok nooit rugs. Nee. Dan weet Timo dat zijn wedstrijd erop zit, want hij nog dus tredje finalisten maaien. Maar ik ga straks maar 4 terug, die het nog een derde en 4e sprongmaatje maaien. En de drompel is 8 meter tredje van Ja. Michiel Zielstra. Precies. Dus Hoi. Ricardo Fay. En die Twee keer de keer weersprong. 2 keer te wetter. ja, dan zit het erop. Dan is die erkleren. Ja, Ja, nou Hoekstra eindigen is krek nog op Santje 21. Maar ja, dan ben je in de topklasse geweld bij de senioren gewoon te hoofde, voorlopig. Ja, dan weer een Frieske trui. Inger Haanstra. Dit seizoen voor de eerste door de 16 meter. Wat kan ze hier in het Heidenschip? Inger Haanstra. ik wat briek. Wel heeg in de stok. Jammer dat ze zo scheef giet. Dat is toch een beetje schande. Maar verbeterd haar wel, denk ik. Want hier tolven 96 Ja, en de drompel hier is tredje 45. ja dat wordt dat klinkt tijdelijk dat veel, ja, hè? ja. Lientje luidt op tredje meter. Nou, jou haar goeie kans. Maar even nou wacht je de meters in het werk. Alleen daar kom ik nog zijs achteraan. Ja, juist. Dus dat... Ja, de spanning groeit. Want bij de NWM wordt na 2 finale sprong de eerste skifting al maken en dan valt het gros al aan. Dus de spanning groeit. Ja, even de kaf van het koren scheiden, zou je te zeggen. En dan die hebben we echt los. En dan worden er natuurlijk ik nog meer risico's namen. En dan komt er in het algemeen een hoop spektakel bij. En dan zal er direct wat meer weersprong komen. Nou, Inger Haanstra toch 14 meter 14. Sure. En dan stier je toch te redden voorlopig. Ja, dat is verrassend. Zij Maar is mooi. Hanneke Westert voorbij, want die hier 14 tolven. Ja, dat zijn belangrijke in 12 belangrijke centimeters. centimeters. Dat is inderdaad. Nou, En dat deze wij- Susanne Mulder, die het nou kleest heeft, die leidt nou op plak 5. Ja, met tredje Dit 44. eerst naar Ruben van Eyck. Ruben van Eyck. Ja, die gaat nou over de 18 meter. Die hier al Santjes aan 90 staan. Maar ja, hoe 4 over de 18 meter? Want 18 tredje is het drompel daar. Die maken het spannend. Ja. Ja, Susanne Mulder voor hier dus hier de winnares. De NWM-kampioenen. Toen maar zegt je 0-2. Nou, zo 4 ben we hier duidelijk nog net. Eerste batter. Zullen we eerst even bij. Sander van Vliet. Niet de hut. Ja, Sander van Vliet hier al 20 tolven staan, dus die staat gewoon stevig op derde plak. En die hoeft hem geen zorgen te maken, want die zit gewoon bij de Ja, finalisten. precies. Ja. Maar dat geldt nog net voor Susanne Mulder bij de vrouwen.
En daar zal nou toch wel wat spanning op zitten. Ja, dat denk ik eerlijk zijn ik, Frederik. Susanne Mulder. Maat richting 14-12. Zit dat erin? Ja, Dit ziet er net raar uit. Ja, ik denk Ja, dat ze dat hem had, heeft ja. ze. Ik Ja. denk dat ze hem had. ja die, En die dan is springt dat makkelijk. knap, ja, want de druk staat er volop. Precies. Maar ik denk dat ze op dit moment Ja, Hanneke Wester uit de finale ik wipt denk had. zelfs dat ze de leiding zo'n beetje neemt. Nou, dat zelfs dat kan. Zilver. Het is net centimeter Het wordt. zit heel dicht bij elkaar daar nog, hè? De topsprong is duidelijk nog niet wist. De kampioensprong, zoals ze kennen, hebben we nog niet jongen. Nee. Maar Maar het Van der Wal komt ook nog. ja, precies. En die begon krijgt natuurlijk maar een weertsprong, maar dat zag er wel heel goed uit. Ik weet niet of dat klopt, maar oors... Ik zal even op knop gedrukt, maar ik wil... Dat dit een X1 geworden. Nee. 14-23 is een stip op 4 één. uit de beste sprong bij de vrouwen op dit stuit. Susanne Mulder op 1. Harmen Boogaard. En die giet ik te rap naar de andere kant. Krijgt heel veel brik buiten de sector. En ook te snel naar de andere kant. En dan krijg ik een topsprongmaatje. Dus ik zie NOM zit erop. Ja, kijk eens in, hè. Ruben van Eyck noteren krijgt 18 meter. Ja. En dan valt ze gewoon boet in de finale bij de junioren. Precies. Dat zei dit soort niveau. Ja, nee. Reinier Overbeek. Ja, dat is toch ook een knaap voor je. Wat verwacht je bij de beste achtsambitie? Dat je er graag bij gewonnen. Omdat het voor veel wordt zwaar gekend. Maar 826 is op dit stuit beduidend te min. En met minimaal 1851 is op dit moment de 8e afstand. Nou, dat helpt er nou. Want Sure. hij is een echte kampioenspringer. Nou, hij giet- nee, hij nou. ligt binnen, want hij gaat viesten te brik. Het zit erop. Het is een zeldzame afzwaaier van Reinier Overbeek. Want dit gebeurt hem haast nooit. Nee, dit is toch. In het publiek is er een spandoek omheen. Bij Reinier doet best nummer 1. Ja, Maar je hoort even net. nee. Nee. Misschien gevoelsmatig wel, maar Hanneke Maar Wester, het wie de staat vrouwje. Ken die nog mee naar de finale? Dan moet het nou gebeuren. Hanneke jammer. Wester. En dat wordt hem net. nee, stok word ik het net mooi. Dat betekent voor Vierde. Hanneke dat het erop zit. Ja. Het in de sport, met die 2 centimeter was toch zo. Dus op dit moment, Hele dioren. van Inger Haastra die trekt 2 centimeter verder springt, op dit stuit ben die cruciaal. Maar goed, Marit van der Wal kende nog Ohinnen en ik Tessa Kramer. Hè. Zelfs die zitten er nog bij. Die zitten er dus, ja, De dames met de 12 eerste persoonlijke Precies. records, die komen nog. die komen nog. Dus laten we toch uiteindelijk voor de wedstrijd hopen dat die gewoon trok in. Maar ja, er zijn natuurlijk de dames die nou draaien of jou staan. Julia van Eyck en Inger Haastra, heel mooi zo denken. Ja. En dat mooi. Goh, Reinier Overbeek mist dus een Ja. keer een Ja, hij is verrassend. finale. Dat is Dat heel gebeurt hem verrassend. net vaak, ja? Nee, hij houdt wel van een feestje. Nou, hij kan je wat jij het feestje dan gepland. Maar ik denk dat er als een boer met kiespijn toch het eerste woord even omhangen zal. Ja, En dat zie snap nog, ik wel, want- Ik zie nog op de tribune Femke Rispen zitten, de Frieske klassementslijster. Dus die zit echt net in de finale. En ik zei, Marije Rijsmeijer al rennen, echt in de top 4 Friesland er net Er in. zit zo'n beetje wat dreiging in, maar het kwam er net uit. Och, de Jelte misgreep. Volkertsma. Hier al een weersprong, daar komt nog een bij. Dus die kan in deze juniorenfinale geen potten brengen. Nee, Nee, Reinier Overbeek. Bloed hekje op 1826, een tiende plak voorlopig. Ja. Nou, dan missen we toch al een kanon. ja zeker. Dat zal Bouke de Jong net zo slim vinden, denk ik. Nee, nee, absoluut net. Lucas van Eyck, dan ik een PR van 2096. Ze krijgt de wetter. Oeh, Maar zak die het komt van er naar nooit. beneden. Broer, Nee. ja, broer de insprong. En hier bij de Frali, Dawina de Jong. Die het nou tweede stiet. Nee, verbeterd En dan dus- net. Als alles rent, zat ze. Ik denk dat het rent. Ja, theoretisch kan ze er ik nog buiten uitzien, Frederik. Hè? Er komen nog draaien. Als maar Tessa nee hoor in de baas. Ja, Hoe die haar 4 meter 29 in te springen, dan is ze gewoon vijfde. ja, alle keer een PR van Roem boven Ja. de 16 meter. Ja. En zelfs boven de Santje en zelfs boven de 18. Dus Precies, dus die mij nog vrezen. ja, die heeft er ik nog lang net.
Zo je ze kennen. Ja, dat is dit ze dan. Marit van der Wal. 5 keer Fries kampioen, 2 keer Nederlands kampioen, 2 keer de NWM won. En op 21 juli 2009 het Nederlandse record. 8 meter jochentje in Burgum. Een fenomeen. Dat moet duidelijk wezen. Ja, en ze hebben net kans record jaren, hè? Want dat weer vlak voor haar 18 meter sprong. Ja, Ik denk dat er 12 weken tussen zitten. dat zo. Ja, precies. Santje 89 hier in het Heidenskip. Ja, Onvoorstelbaar vier wie dat toen al. toen kwam de gast bij mij op schoot. Zo Ja. speelt ze weer. Die zit rust voor de batten. En, En het opmerkelijkste vond ik nog dat het hier daarvoor had ze het hele jaar uitlijn. Want de cruisebaan die weer, ja, is ik zo. weer met de wintersport. Met wintersport, Finaal eromheen, opereert, Precies. revalideert. En daarna volgen haar beste hier ooit. Ja, Dus het kan wel, gelukkig. precies. Met de juiste behandelingen. Sietse we- Ketelaar. Wat kent die nog? Kan die hem nog mengen in dat geweld hebben bij de junioren? Hij probeerde het, maar nee, zit er net in, Sietse. Begon maar weer het sprong. ja, daar is 18 tredje gewoon de drompel. Ja. Bij de Hij had een junioren. PR van jochentje meter 15, dus dan zit het er wel degelijk in bij Sietse. Maar het komt er joh, net uit. Nou, het wordt ik alles of niks voor de veteraan van Friesland, Tevens Hopma. Ja, Ik denk dat hij zo'n beetje de oudste deelnemer want is. we zijn net 40 inmiddels. Tevens Hopma op de eerste batten. Steert er klaar voor. De eerste sprong is net metten. Zijn 4 gangen uit koers. Dus hij maakt nou, hij hier in de voorronde een keurige 9 meter sprong. Ja, Nou, die zou er nou wel een keer meidje willen. precies. Want dan gaat het mij. 18,51. Oeh, ze gaan tegelijk. Tevens Hopma en Marit. Tja, maar dit ziet er goed uit. Maar ze giet briek. Ze giet heel briek, maar giet ze Oeh. te briek? Dat is de vraag. Ik ben bang voor wol. Tevens Hopma redt het net. En Marit van der Wal, 4 meter, 4 minimaal. dat heeft wordt ze een nodig op dit vraagteken. Dat Ja. wordt een vraagteken. Ze scoort het zelf met de holle. stuit. Dan komen er nou ook nog Jorine Baas en Tessa Kramer. Maar goed, dat is voor latere zorg. Eerst maar Janice bij die top 4 komst. Ze scoort het zelf met de holle. Ja, en de Wepper heeft het meestal zelf als eerste in de gaten. Ja. Dan hebben we toch wel wat verrassende ontwikkelingen. Ja, precies. Want juist om maar tot de dreiging, alles zit er nog. Ze hebben hem nog lang net verleerd. Maar ja, ritme had ze net natuurlijk. Fietje niet in de 20. Dus ze is Oeh. op dit stuit wel degelijk de 4e. Toch nog? Ja, het stiet er wel, Frederik. Ik zal even zien op mijn... Ja, Fietje niet in de 4e. 20. Dus voorlopig 4e. Maar Ja. ja, Jorine Baas komt nog en Tessa Kramer Ja. komt nog. Dus ze staat op de wip. en dat binnen net de mensen. Maar dat betekent ook dat Inger Haanstra uit de finale wipt is. Precies. Die kan. Wisse Broekstra. Kan die nog een keer zo'n sprong Oh. produceren? Hij giet Oeh. briek. Wat een dreiging, jongens. De hicht staat er wel, de Ja. richting net. En dus blijft hij voorlopig keurig wel op tweede plek staan, hè? Die jongetje 39 in de juniorengroep. Maar ja, zijn concurrent is 2,40 meter. Ja. Nou, we zijn top en uit. Nog Maar een ze wel- veteraan. Ja. Ja, want Jacco de Groot stiet zonde. Nou ja, dan is die al wist van finale. Ja. Want Rian Baas kent hem dan nog wel voorbij, maar dan gaat hij als achtste de finale in. Dus die mag sowieso nog een trein en 4 keer springen. En dat is echt mooi. De titelverdediger van vorig jaar. Dus Eerst jongen we bij de vrouwen Ja. naar Jorine Baas. Want ja, die zit met 23 gewoon op zo'n plek. Maar is absoluut kandidaat om hier mij te doen voor de finale. ja, Maar dan moet het Prachtig, nou Jefte. gebeuren. Het is haar laatste kans. atletisch Famke. Want Famke mag ik net zeggen. Frommeske. Ja, ze zit in een organisatie voor het NK Oké. in Polsbroekerdam. Tje. Dat is een wedstrijd op 23 augustus, ben ik met de livestream. Ja. Jij er al. Maar ze doet ik gewoon zelf nog mee. Jacco de Groot Oeh. komt als eerste. Ja, Toch. dan met de cameraman snel hinnen. Maar nee, hij de oren weer. Nou ja, goed, hij... power in. Jorine Baas op de eerste batten. Ken die dan nog wel mee? Ken die dan nog wel mee? Nee. Oeh, dan is hier nog een verrassing. En dan
Want dan is alleen nog Tessa Kramer nog in staat om in die top 4 te komen. Ja. En dan zou ze haar oud clubgenoten Precies. Marit van der Waal eruit wippen matten. Ja, die kennen elkaar. Pikant. Precies. Die ene manager zit in Eindhoven en de oor in Amersfoort. Maar ze komen beide hier van het Vierwerp het Heidenskip. Ja, Dus ja, poeh. dit is toch een interessante ontwikkeling. Want ja, ik heb Tessa Kramer, wil je natuurlijk dolgraag nog een trein en vierde sprong maatjes zijn. Gaat dit seizoen ook al zo onder de centimeter geweest. Precies. Het is gewoon eigenlijk op dit moment de topvrouw van Nederland. De Overal. enige die de centimeter hel had Precies. dit seizoen. Michiel Silstra. Stiet Kan die vierde. er nou wat bij springen? Want die Ja. had eigenlijk nog wel een paar centimeters nodig. Oeh, die zie ik in de wachtkamer. Jongens, oei. 8 meter trekje. Blieuwt vierde. Ja, daar ken ik dan een perel in, hè. Deksel. Die maken het wel spannend zo. Ja, Hidde van Dam, ze krijgt de wetter bijvoorbeeld. En Harmen Harmen Timmermans en Timmermans. Mark van der Horst. Nou. Die, Ai. ik denk dat die hem ook wel een beetje kniept. De spanning groeit. Voorlopig gaat het mooi met deze NFM en de presentaties die worden stadig gewoon beter en beter. Ja. En het is in elk geval verhipt spannend. Want de afvalrace is in volle gang. Ja, en dan gaat het om centimeters. Dat weet ik Tessa Kramer. De afstand, daar zullen ze net benauwd voor wezen. 4 meter 21 van Marit van der Wal. Het niet erom, het moet correct even slagen. Je moet correct even, het moet even kloppen. En dan springt het met 2 vingers in de neus. Maar ja, met 4 hebben hoeft maar iets te gebeuren, te leger in. Ja. Of Nou, te heger in. Zegt ze, het krijgt wel een Jorine Baars. Ja, Die kan dat ik mijn speels gemaakt normaal Precies. springen, maar je wordt even net. nee. Tessa Kramer. Oud-Fries kampioen. Nou springend voor de Hollandse boom. Geweldig voorin. Ja, daar komt zo aan. Oh ja. En die pakt voor de eerste plak. Hupsakee. Ja. Ja, Met afstand op 1. En dat betekent exit Marit van der Wal. Ja. Want die is de dupe van deze sprong. Maar Tessa Kramer neemt je de leiding onder. netjes. Heel netjes. Tessa Kramer, Dat, kom eens even. We maken het even spannend. Want het moest even in die laatste, of die tweede sprong nog gebeuren. Maar dit ligt er wel wat op. Ja, dat is wel lekker. Ik ging de eerste gewoon ging me heel fel en kreeg wat te heen. Dus toen ja, ziet het te 4. En nou gewoon heel dichtbij zetten en nou valt het goed. En toen wipst Marit van der Waal uit de finale. Ja. Nou ja, dat is dan net anders. Ja. Dat was net de mensen om eruit te springen. Nee, daarom. Nee, die wil je eigenlijk net mooi uit je winnen willen. Nou ja, toen had nog 2 kansen om het nog wat fleuriger te maken. Dus ik zou zeggen, een soort succes. Ja, dankjewel. Ja, wiels wij eerst in te praten. Hendrik, hast je het jongen? Ja, ik heb het jongen. En ja, Ik net. hij gaat te snel. Hij mist de laatste klimslag. Hij valt heel raar op zijn schouder. En Rian Baas. ja, Rian Baas. In het Oei. zandbed. En ja, hij is dizzy. Nou, EHBO erbij en dan is het even een afwachtje natuurlijk hoe slim het liep. Maar een schouder dan- in te komen, dat zou me niks verbazen. Dan Maar is dat dat wat wel te nemen. bijzonder zoer voor Rian Baas. Hoewel, hij komt weer omheen. Oh, shit, dit. Oh, dit heeft werd natuurlijk ik zo mee aan de Galema in het begin van het seizoen. Ja, gelukkig. Hij stiet weer op een poortjes. Nou, dat. Hey, geen herhalingen. Nou, opluchting in het publiek, want ja, je gunt natuurlijk net in een blessure. Nou, hij kan zelfstandig het zandbed uitkeuren. Ja, nou, alles zit ik nog op plak. Maar de consequentie is wel dat hij de finale mist. Ja, maar dat zie je in die sprong. En Met er alle is respect, één zit er persoon in. heel blij om. Ja, Want dat is Freya Kramer. precies. Want die eindigt met 1851 nou op het 8e plakje en kan nog correct mij de finale in. Ja. Ik sta bijna mooi. Ja, dat moet je allemaal. Dus, Ja, Marit van der Waal Keuretje Del die is correct uit de finale wit bij de vrouwen. Nou ja, ze wie natuurlijk ook al stappen.
maar zie je er toch weer tegenbij. Nee, Tessa Kramer die had er de leiding overgenomen met 15 meter 53. Ja. En zocht dus dat haar broer, Freek Kramer, in die orenfinale echt krijgt Ja. mij mee. Klopt. Dus echt daar kan het nog een leuk familiefeestje worden. Zeker. Thomas van der Goort, die sprong, pakken we eerst nog even en dan kunnen wij in alle rust straks eens even zeggen wie er nog een trainer vierde sprong maatje maaien. Thomas van der Goort, die Nee. dat zelf in ieder geval net met mooi maatje. Die is niet zingend op het moment. En die gaat nou kop onder. Nou, gelukkig Maria Baas dat naar omstandigheden heel erg mooi valt. En dan is het misschien goed om even per categorie te zien wie er straks nog een derde en vierde sprong maatje ging. Mijn stoel laat even oppakken, dan kan ik even een sanitair stapje doen. Domme. Wij zitten hier een paar uren. En ik ben net met de jongste dus. Helemaal goed, Frederik. Dan bij de Famkes. Daar ging een tweede en vierde sprong maatje zien. Onder leiding daar op dit stuit Sanne Boustra met 15-0-3. Gemma van Oosterom die stiet er tweede met 14-93. Op het derde plak op dit stuit Isabel Overbeek met 13-98. En Noah de Boer, zij maar straks als eerste, stiet vierde met 13 meter 60. Die fjouwer dus daar straks nog 2 extra sprongen voor de NMM-titel. Bij de Frali binnen dat is Tessa Kramer 15-53. Binnen dat Susanne Mulder, de winnares van vorig jaar, maar 14-93. Is dat Douwine de Jong, verrassend, maar 14-39, keurig dien. En Julia van Eyck, maar 14 meter 36. Zowel bij de Famkes als bij de Frali is het dus 2-2 op het hebben over Frieske Liepsters en dames van de Polstukbond Holland. Maar die jongens, dat doen alleen nog maar Friesen nog mooi. Dus dat zou je net verbazen dat er dan ik 4 Friesen binnen die er nog extra sprongen maatje gaan van de NWM-titel. Sietse Leffers zit er werkelijk in een zetel, maar zijn leidende 9 meter 11. Op nummer 2 op dit stuits Brent Monsma met 7 meter 46. Op nummer 3 Riemer Seelstra met 54. En Martijn Zuidersma. Hij mag straks beginnen en het op dit stuit zegt je 32. Dan pakken we eerst de sprong op van Wessel Schenk. Wessel Schenk weet het, maar fjouwer van de tredje junioren gaat naar de finale. En de drompel op dit stuit is dus 8 meter tredje voor Michiel Seelstra. 8 meter tredje, dat is dus de eerste opgave die deze Wessel Schenk heeft. En hij probeert het, maar dat gaat net lukken. En denk even over naar die Dekselse Germ Terpstra. Die met 21 meter en 31 centimeter dat nieuwe Frieske juniorenrecord. Nog slechts zo'n centimeter verwijderd van het Nederlandse juniorenrecord. Die komt dan over in actie. En ja, dan ben we benieuwd. Want die gaat daarna nog Mark van der Horst, Hidde van Dam en Harmen Timmer Arends. En in die treien, en dat zijn toppers van de Polstukbond Holland, topjunioren, zitten nog net bij die top 4. Behalve Mark van der Horst, die treden stiet dus wel. 18 meter 67, maar Hidde van Dam en Harmen Timmer Arends kenden nog behoorlijk roet in het eten gooien van bijvoorbeeld Michiel Seelstra. Dan even de meesken bij de senioren die we straks nog in actie zullen. Ik zeg net alle afstand, maar ik vertel je wel dat er Frederik Kramer nog in actie komt. Dat er Thomas van Midden nog in actie komt. Dat er Sietse Bokma nog in actie komt. Erwin Timmer Arends nog in actie komt. Dat er natuurlijk Bouke de Jong, die met 20 meter 90 onderleidingstiet nog in actie komt. Wouter van Midden, die nog in actie komt. Sander van Vliet komt er nog in actie. En gelukkig Jacco de Groot, de winnaar van vorig jaar. Dat zijn de 8 meesken die strijden gaan om de NMM-titel van 2024. Nou Frederik. Ja. Terpstra, die moet we zelf leiden. Die plaatst de polstok. Ja, hij zult er toch nog een zo'n centimeter bij hebben moeten. Hij heeft het Nederlandse record. Hij had daar nog 3 kansen voor. Ja. Want die finale voor hem is wis. Er komen namelijk nog maar na hem nog maar 3 man. Dus ik als zo'n alle keer recordspringers zitten er nog bij. Dat zal niet gebeuren, maar... Als we de sprong analyseren, wij zitten er wat scheef op, dus wij konden net zien dat er kessenrucht weer, maar als er ook kessenrucht weer,
dan werd het toch vrij optimaal. Hij kwam boppen in, hij kon me lekker uitdrukken. Ja. En dan weet ik wel, zo'n 8 centimeter kan er altijd een keer bij, maar dan voor de wedstrijd ideaal is. Nou ja, zij gaan een strategie ontwikkelen de laatste wedstrijden. Als zijn eerste sprong goed is, en dat weet hij, Ja, dan komt hij op standje beuk. En dan gaan ze dus verder in de theorie van de stok verder, langer een zweefmoment. En zodat wakkert het springen moeilijker. ja Maar als het lukt, nou, ja, en er zijn Nee. ook geen risico's. dat is dus de moeilijkheid. Als de zweeffase naar de stok langer wordt en de stok zit verder, dan Ja. wordt de controle minder. Ja, nee, maar dat is de stok. Maar 50 als het centimeter. lukt. Ja, Dan ben je dus verder. nee, precies. En als die eerste sprong direct zo goed is, nou, Ja. dan haast er dus nog een paar wedstrijden voor om... Ja, een sprongen voor om dat jongen te realiseren. Want de omstandigheden. Maar het is voor hem te moeilijk. Ja. Zo, hij is verleden hier eindigen op die 2034. En dit hier, nou, na de winter is hij ook weer een kop gegroeid en Ja. sterker geworden. Is hij al een stuk verder al. Juist. Maar om nog verder, en dan denken we natuurlijk aan Nederlandse records op termijn, Ja. richting 22. Precies. Ja, dan zal alles nog verder maken. Ja, dan moet de post nog verder. Je kent net van de vlier op een zolder, dus dat maakt eigenlijk in stapjes. En dat is nou de marge waar hij nou alvast mee begint te oefenen. Ja, nee, maar dat is ik terecht. Hè? Maar dat maakt wel in lichte stapjes. Ja. Want het had geen zin, en dat hebben we zien bij de senioren. Die hadden stok Savier, zweeffase en daar komt eigenlijk niks meer uit. Nee. Nee. Dan had het ding in doel om zo verder te springen. Nee. Nee, je kan wel een keer gokken, maar het moet net gokken om gokken worden. Want Nee. dan niet van jezelf ik een heel seizoen naar de Filistijn, Nou ja, naar de Flintstones. En dat moet natuurlijk net. Dit is Mark van der Horst, die te keurig treden stiet op dit stuit. Wol op eerbiedige afstand. Maar 8 meter 67. Persoonlijk record overigens 20 meter 88. Dus is nooit. Maar Mark van der Horst, en dit had ik voor Heren van Dam en Harmen Timmer Arends. Weer van die Dekselse junioren uit het Hollandse kamp. Die ik samen de Fries feestje verstoren kennen, als het er boven komt. Maar dat ben ik prachtige leppers. Wat wij als Friesen, als de pure leppers juist, 100% van geniest. ja zo in dit soort jongens komen we straks 3 augustus weer zien, hè, op Ja. het NK. Want dan zal het erom gaan. Hè? Ja, Dit zijn absolute kandidaten voor goud. zeker. In eigen huis voor hun, hè, Polsbroekerdam. Dus Juist. die zullen er alles aan om een Germ Terpstra van de titel uit te houden. En dat zit zo jullie naar muziekje, want die man jouwt het natuurlijk net op. Die gaan ervoor. Wat kent Mark van der Horst? Hier in het Heidenskip. Nee. Nee. Zijn tweede finale sprong. Daar zitten te volle slippertjes in. Dus Ja. hij zal hem net verbeteren. En bleef dus staan op die 1860. Derde plak voorlopig. En dat is, Ja, en is nog genoeg. Maar er, Nobel, maar als het heel raar in, kan het er ook nog goed vliegen, hè? er komen nog 12. Zowel Heren van Dam als Mark Harmen Timmer Arends nou verder springen, dan zien 8 meter, wat is het, 67. Ja, dan is er 5e. Ja. En dan val je er buiten. Maar goed, dat moet eerst nog maar. Want ja, deze Heren van Dam, die word je toch op zich, ik hartstikke graag erbij, hè. Prachtige lepper. Mega groot talent. Al jaren. En het waren. Het wordt toch een beetje, dat stinkt. Nou, hoe kon ik nog wel eens redden, hè? Dus straks ziet het vrij vlot natuurlijk, want dan hebben we rondes van 8 sprongen. Nou, dat is 8 keer 2 een hele minuut. Dus dan moest 20, 24 minuten rekening. Dus dan is nog een 3 kwartier. Dik. Zo, als we nou nog 2 sprongen hadden, dan had in elk geval iedereen al 2 keer sprong. Ja, En dan wat soort mooi was dat we dan minimaal alle finalisten nog 1 keer springen zien kennen. precies. Als het dan bij je terrein, dan kiest een uitslag. hij is een volwaardige wedstrijd. Dat ben ik helemaal niet eens. Maar goed. We tellen onze zegeningen Ja, voorlopig. nee. Dit precies. is crescendo voorlopig. En voor het publiek natuurlijk is het heerlijk. Ik bedoel, iedereen zit je gemoedelijk op een bult. Het sfeertje is goed. Misschien nog een drankje. Genieten van een hele mooie Philipsport. En straks ik nog een geweldig feest naar jou in. Hier in het Heidenskip, dus dat...
is een mooie happening. Ik een grote camping hier achter het vierliepterrein. Met name een soort liepers van de Polstukbond Holland. Ik zit er niet. Nou ja, sommigen weer al waar zit die jong kwam, omdat op Toorzie wie de jeugd in hem. Ja. En het is met die hebben een soort families, dus die denken, nou, ik heb er een waar zit die jong heen, ik kan ze nog even trainen. Dat bedoel ik, daar staan de eerste caravans. En de hardtubes en de tenten Ja. en het volleybalveld. En nee, want daar zit ik een paar vrienden trouwens. En de liepers onder andere Wisse Broekstra, Germ Terpstra en Michiel Zielstra, die ben maar een mobiele Kate. Nou, Hidde van Dam. Gaat hij mee naar de finale of niet? Hidde van Dam? Nou, ik denk het net. Jongen, dan ben je toch al een paar grote verrassingen. Ja, hè? absoluut. En Want dit is absoluut een man in vorm in Holland. Ja, maar die wint er hier alles. in het heidenskip komt er echt te kwart. ja, dat is voor hem wel enorm balen. Dan wordt hij Ja. hier natuurlijk voor Saf van de meesten ik shell zitten. Ja, nou, Ja, zie ik dit hier is wat eerst mij betreft de grote concurrent voor Ja. het Nederlandse titelgoud. 100% biers. Maar je hoort even net. Nee, Goh. Dan blijft er nog maar één sprongje over. En die is Ja. van Harmen Timmerarens. En dat betekent dan dat Mark van der Horst ook wist is dat hij... precies, die zit er sowieso bij. En nu wordt het van Michiel Zielstra, ja. Die hier er misschien net meer op rekenen, maar je 8 meter te rijden trekje. Maar ja, die zal ik denken. Ik won al wat waar keer. Kielen, ja. Dat wordt spannend. Maar goed, eerst maar eens wat deze knaap doet. Het maakt nog, hè? Harmen Timmerarens staat in Holland, tweede in het klassement achter Hidde van Dam. Had ik een vergelijkje met het klassement met Michiel Zielstra, dan had er een lietse 3 meter minder. Ja. Dus dat Maar het gaat maar om één sprong, hè? niet maar een meer sprong. Ja, ze maakt het wel spannend. En dat is het voordeel natuurlijk als er van de Midgie de vierste afstand sprongen heeft in de voorronde. Dan moest het laatste springen, dus hij weet ik wat hij nou springen moet, 8 meter trekje. Om nog 2 sprongen te maken. Dus je kan ik zeggen, richt hij daar eerst maar op. Ja. Dat is eigenlijk het verstandigste. En dan krijgt hij 2 sprongen daarna wel de dood op de gladiolen. Om maar te proberen in de buurt te komen van die 20 meter, of 21 meter 31. Ja, ik van 18 meter trekje, maar er toch al redelijk volle goed gingen, ja? Klopt, je moet wel even rug doorgaan, even tijd om te klimmen. Klinkt al eerst zo makkelijk, maar dat 4 spultje beste meisje zit ingewikkeld in elkaar. De stok met goed staan, de oor in moet kloppen, de insprong met 100% rug, afzet met goed wijzen voordat je inspringen. En het klimmen, dat lukt iedereen wel. En als ze heeg zitten, zijn uitsprong, is een vakkenpad. Maar let op me, iedereen komt vroeg of laat weer uit die stok. Dus dat lukt dan ik wel. Maar dat gedeelte van de oor in en de zweef naar de polstok, dat zijn de cruciale momenten. Ging ik wel of net op de punt, ging ik wel of net terug. Alles of Tja, niks dit is voor Harmen dit is de volle Timmerarens. risico. En het wordt niks. Michiel Zielstra, wat mooi toch blij wezen, jongen. Die gaat gewoon terug. En hij had er smoor in, want Ja. hij weet dat het koer, dat het lei echt Absoluut. vergrieten. Ja. En je Maar denkt- dan hebben we dus Fjouwer, Hakker goed zien, nee, Traaien Vriezen en Mark van der Horst. Ja, zo simpel is het. Die trok in naar de juniorenfinale. Germ Terpstra op 1, 21 meter 31. Op 2, Wissebroekstra, 39. Op 3, Mark van der Horst, 8 meter 67. En op Fjouwer dus Michiel Zielstra, met 8 meter trekje. Op het nipperke. Ja, maar dat Nou. hakken door de veert, zo je ze kennen. Maar Dan goed, weer heel gauw de skansen maken voor de allesbeslissende laatste 2 sprongen. ja, Alleen nog de top 4 en dan bij de senioren de top 8. Beginnen voor de titel. hij stuurt wel in je lieds nadeeltje, denk ik, Frederik. Ja. Het is bewolkt, het is donker, dus het is niet gauw. En de polstakken zijn natuurlijk ook donker, dus dat misschien net maar helemaal goed schenken in die vierde ronde. Nou ja, Dat, maar goed, dit is de eerste finalist. tempo erop. Thomas van Midden. En die verbetert hem net. Nee. En dan komt de volgende, daar is Frederik Kramer. En bij de jongens op de middelste batten beginnen we met Martijn Zuidersma. En daar richten we ons nou dus op Sietsel Efforts. Die op dit moment het gouden NWM-hangerke om een nekken heeft.
Ja, dan staat Freek Kramer op de eerste batten. Die hier er echt al net meer op rekenen dat hij nog mij mocht met zijn Nee. 1851. Nee, ben ik. Op afstand van niks. Dat mag ik niet zeggen, maar Maar er gebeuren dus vreemde dingen Precies. in de wedstrijd. En ja, dan zie je het maar dat het toch kan. En als je daar een keer binnen, ja, dan kan er een mooie ding gebeuren. hij sprong in Burgum 3 keer verder als die 2090, wat nou de leidende is. In één wedstrijd, dus Ja, nee. niks is Als onmogelijk. dat in de achterhollen heeft, dan denk je. Nou, dat neemt zo mee. Ja, precies. De middelste batter, zien we eerst. Martijn Zuidersma. Hij komt van Kolmerpomp, springt bij de afdeling Boetenpost. En is de nummer 4 op dit stuit bij de jongens. Martijn Zuidersma, ken daar wat bij. Gewoon Hij netjes zit uit koers. Nee. Te vier uit koers. Ja. En blijft dus op het vierde plak staan, die 16-32. Noah de Boer dan. Die weet Ja. natuurlijk 15-0 dat is voor mij te dwan. Ik sprong dit hier al een PR wat heger luidt dan die 15-0 treien. Ik op nipperke mij naar de finale. Ja, dus PR is namelijk 15-43, 29 juni in Drielst. De beste seizoenprestatie in Friesland van de Famkes. Noah de Boer. Dik van een oor in en nou Sure. op klimmen. En nou gaat ze toch uit koers weg. Ja. Nee. Ze kende voorwaartse snelheid net omzetten in opwaartse snelheid. Nee. Nog net de meesten. Nou, relatief had- kwarte oor in. Maar wel fel, Maar wel pittig, fel hè? en ja, gewoon vol in de spurt. Had nog één kans hoor. Ja, Gaan we naar Freek Kramer. En dat is natuurlijk een man die hier traint. ja, En hopelijk valt het wat daarmee de rechtklachten. Want als dat zo is, dan is hij in staat om dus ook over die 21 meter te leppen. precies. Dan geven we die in van de meter die hoort nog te pakken. Dit ziet er net eens raar uit, mag ik zeggen. Als de rug giet, Hij gaat een eind uit ja, koers. op de linie van Jochentje Meter, omdat er op het laatste moment naar links giet. Wel zijn beste sprong tot nou toe, Klopt, en ik 3 ging. maar nog net in de juiste koers. Dus wie weet wat die vierde sprong straks nog aan giet. Ja, en Bouke de Jong, die zal ik wel denken, 20 meter 90. Ik vind het prima zo. Zo voor mij niet verder. Dus, en dat snappen we. Zo voor Bouke de Jong natuurlijk fantastisch wezen. Daar ben je in het verleden vaak kampioen mee geweest. Ja. Met zo'n afstand. Het is helemaal net een rare afstand. Ja, de middelste batten, ja. Bij de jongens hebben we sowieso een fris podium, want daar dienen alleen maar Fries en mij. Alle 8. Ja, En 4 van die 8, de top 4, staat hier in de beslissende finale ronde. Dit is Riemer Zielstra. Ken die nog wat bij zijn afstand op schroefje? Riemer Zo. Zielstra. Dit een ziet er mooi, helemaal hè? net raar uit. ik kijk het op het laatste een beetje naar links. Kijk, als Ja. klimmen ze dan met die linkerhand, lopen ze krijgt de vol in die stok. Nee, Silom denk ik echt net verbeteren. Hier al 1655. Ik denk dat dit verder is. Nee, Brengt u eens bij de Famkes. Waar Noah de Boer is krijgt tolvertrekje hier, is dit Isabel Overbeek. ja, oh, krijg net door de punt. En die gaat achterover. Blijft staan op tredje 98 is het tweede plak. Is nog wel een bronzen hengerke. Ja, zeker. Ja, en wat kan Sietse Bokma? Noteerde 1891 en toen 1957. Mooie opgaande lijnen. En weet dat het je 4 ken. Sietse Bokma. Ja, sterke man die de 20 meter 90, de leidende afstand, wat bedwingen kan. Dan moet er een protagoer gaan, maar Tuurlijk, het moet al je klappen, maar hij had het vaker dingen. Dus echt dit seizoen al. Sietse Bokma voorzien. Tweede sprong. met wat erop. Ja, Get wat een hut. vecht er wel voor, maar Daar een dikke jongetje, ik denk nog wat heger. ja, De opbouw is wel goed, maar het gaat nog wat erop. ja, Had nog één kans om een aanval te doen op die leidende aanstand van Bouke de Jong van 2090 voorlopig.
Brengt dus bij de middelste batten. Bij Sietse Lefferts. In de jongensgroep. Voorlopig Riant om kop, maar die 19 meter olven. Maar ja, op dat boert achter hem. Dus dit 2048. Ja, Dat had er hier echt noteerd. Dit seizoen nog, dus het kan nog volop verder. ja, dat is ik wel een enorm mooi wist. Want dat is eerst dat die jochentje meter 11 van hem al een schitterende sprong weer. Het bij 1 meter 28 bij zijn PR. Ja. In één sprong. Priest het van elkaar. Zo lang eruit. Precies. Goed mogelijk. Vroeger ik een heel Siets. talentvol turner, hek voor je. Ja. Sietse Lefferts. Meervoudig jeugdkampioen ek. Juist. Daar pakte de titels wel. Ja, Wat kan Sietse Lefferts in zijn derde sprong? Sietse Lefferts. zit er weer goed uit, hè? Mag ik niet? Makkelijk heen, maar ik gaat echt naar links, hè? Ja, is toch raar. Zie ik in alle keer wat naar links nog. Dus, Maar goed, hij staat nog riant om kop. ja, hij En zit. die oren moeten dat eerst maar eens even doen. Precies. Ja, de man die nou komt, Brent Monsma, Ja, daar, wat hier de dwank, hè? Zo stinken. die kent dat. Ja. En Wij hier gaan naar de Famkes. Famkes, ja. Gemma van Oosterom. Allemaal met dreiging. Nee. Bloed op tweede plek staan, 14,93. En dat is 10 centimeter minder als Sanne Boustra, die Ja. daar toch goede papieren begint te krijgen. Ja, ja, de afstand is te dwan, maar het moet alleen wel kloppen. En het is natuurlijk ook een hele keurige afstand om de NWM-titel maar te winnen, Sanne Boustra. Dus, Hele meter verder is verleden die de winnaar is. maar goed, dat ze nou de knock-out uitdelen willen en er is dan een hele meter bij, dan, nou, dan is het goed. Het is niet goed warm, hè? mooi. Bij de senioren. Daar gaan we naar. Ja, ziet ze ook maar verbeterd en weer, hè, jongetje 21. Ja, precies. Zit wel een opgaande leiding. Ja. Is nou vierde. Dus zullen we nou naar Erwin Zo krijg ik Timmer. steeds, de regerend Nederlands kampioen, als Ian het dwang kent, zoals je ze kennen, mooi en Jacco de Groot, Ja. dan is het toch wel deze Erwin Timmer Arends. Zo, die zit er goed in, hè? Maar de Oeh. futten, Die slipt. ja, die missen de stok. En die daardoor blijven slingert er hem zelf voort uit koers. Ja, Poeh. Dan had hij ook nog maar één kans. ja, precies. Het werd toch een beetje, nou ja, Afstrepen. ja, zo simpel is het wel. Ja. De middelste batter is Brent Monsma. De man die eronder zit te komen in de jongensgroep. Ik zie de laatste hier. 16 hier bij de jongens. 3 het seizoen mist erin, maar komt krek op 10 ben in vorm. En jet dan ik direct bij de favorieten. Absoluut. Wat kan Brent Monsma? Kwam al tot Santje 46, is voorlopig het tweede plak. Maar je hebt hier in het heidenskip al een keer een jongetje zo'n 30. Ja, en die afdeling Weesem, die is toch Die is niet goed bezig, hè? Pot, Zeker. sorry. Heel actief Ja. jeugdbeleid daar. Hele Nee, grote dat jonge werkt talenten. Echt zijn vruchten nou. Brent Monsma, maar net in deze sprong. Nee, Stok stiert krekt te 4. Dus Bloed ziet het Lefferts daar voor eerst de nummer 1. Ja. Bij die keurige jongetje met een alve. Nou, wat kan Sanne Boustra bij de Famkes? De koprenster met 15-0-3. wat Kijk voor wat een zij is, dat zo wat bij als nou Ja. een tikje deelt. Ja, nee, is er nou echt nog wat bij opschept. Ze is in vorm, ja? Mooi jongen in, mooi de stok, maar... Oeh, nee, nou stiert de krek te 4. Stiert de 4. En dus blijft het echt in de Famkesgroep spannend tot en met Ongelooflijk. de laatste sprong, denk ik. Ja, het enige jammer voor het publiek is dat er natuurlijk in deze eerste sprongen van de trainerronde weinig gebeurt. De volle wiert, Ja, het is nou echt alles of niks, hè? het is natuurlijk nooit gokken geblazen en dat kan in een hele mooie sprong resulteren. Maar op dit moment overheersen de mislukte sprongen en dat is een beetje jammer. Ja, hoe zou het gaan op die eerste batten bij Bouke de Jong? Ja, die vindt het prima, dit zal je met de wetten springen tegen Bouke. 20-90, Xavier hier er dit seizoen nog net west. Nee, En daar misschien ook wel tot zijn eigen verbazing. precies. Stiert hij gewoon na 2 ronden, 2 hele ronden, op nummer 1. Ja, hij heeft natuurlijk dit seizoen 2 wedstrijden won. Kijk maar dikke 20 meters. Ja, Tenminste niet één keer. van Jong is zijn beste seizoenprestatie 2086 op 24 juli. En net zo heel lang niet dus. In Drielst, nog 20 meter 90.
Het persoonlijke record is dus 2099. Ja, die 21 meter, dat zou toch ik wel eens heel fijn wezen. Nou ja. Bouke de Jong. Derde finale sprong op de NWM. Shusje, Bouke. Oh. En Sally's beetje scheelt het soms, hè? Goh. Hij is wel in vorm, dat is echt wel shit. Ja. Hij groeit naar de absolute topvorm toe. Ja, Want laten we net vergeten, 14 dagen is het onze 4. klopt. Dan hebben we de gerustste wedstrijd van de Friesen. Weer een dribbeltje. Wisse Broekstra. Daar schrikken we net meer van. Wisse Broekstra. Zo. Wat doet Wisse Broekstra? Jongens. Klimt hem ook weer uit. Jongens, Mooi hè. jongen. Nou, Nou ja, hij gaat uit koers en ik zie ook het redenbaltje te lezen en die is van de jongens. Dus dit is weer een jongetje mee te noteren, Ja. maar die hier er al, hè? die hier al. Maar Jongetje wel een hele 39. mooie sprong. En hij zit er weer om te komen. Had zijn eigen fanclub hier op een bult. Ik denk dat de man van de Kate binnen, de mobiele Kate. Hij zit hier even in de LZ natuurlijk. Dat, Nou, springt wat altijd zeggen we? lekker. Met altijd zo'n sportman met een goed drinken, goede voeding, heel belangrijk. Bij En, de dat komt heel vrouwen. goed met deze man. Julia van Eyck. De nummer 4 van dit stuit gaat te wetter. Ja. Wil ze het toch redelijk rap tussen er beginnen te worden? Dat vind ik dus ik. Het valt, dus daar is het al in de voorbeschouwing van ja, de jong wordt al wel wat kwaad. Dat is natuurlijk Ja, alweer ze- augustus. Het is ook nog zo'n bewolkt, jong. En het is dan zo'n bewolkte donkere jong. Nou ja, Maar gelukkig had uw cameraman Corneille Bitieri Ja, een geheime knop op een camera. Die kent dat even wat Precies, extra oplichtje. Gain up. En dan ga je thuis toch nog prachtig Nou, beeld. dat is inderdaad best wel verrassend. Want ik de beelden zie, denk ik, ja, mensen denken thuis niks aan de hand in het Heidenskip. Het beeld is aardig lichter maar- als de realiteit. Het vertekent een beetje. Het lijkt het mooier dan het werkelijk is. De sprongen overigens netje, beste mensen. Die klappen helemaal. Die Ja. zijn echt, Maar de kleuren, dat regelt Corneille. ja. En dat doet hij al jaren. En dat doet er geweldig. Dus vierlijp, vakman, cameraman. Ja. Ik jou jou te doen. 2,5 uur non-stop erop filmen met één camera een hele wedstrijd in beeld brengen. Nee, dat is Chapeau. magnifiek. Zeker weten. Nou, daar zit er. Michiel Ja. Silstra, de man die het opgelucht ziek helikoer dat hij toch nog mij. Wij zeggen eerst, nee, dit is Wouter van Midden. Ja. Michiel het onjongen naar Wouter Gindo eerst maar. Dus dat had de man mooi regelen. Wouter van Midden, jochentje, 6 en 70 als beste prestatie. En dit scheelt net volle. Maar krijg je het eerder punt. Ja, die had ik al eens een keer 21-42 sprong. Ja, nee, blikje in. Toen waren de Nederlands kampioen in Burgum. Ja. Dus, Gemma. Nee, Susanne Mulder, sorry. Ja. De nummer 12 bij de vrouwen op dit stuit. Bij die 1493. hier hebben we Michiel Silstra. Kent die Nou. van bonussprongen omzetten in iets Dit heel ziet er moois. volle beter uit. Ja, Ja, die gaat ik naar die dikke jongetje meter. precies. En die gaat de strijd om met Wisse Broekstra om het zilver. Ja. Wisse Broekstra, haast, lieke 4. Zelfde fanclub. Ja. Wisse Broekstra noteerde 33 in zijn tweede sprong. Heel 39, maar ik denk dat dit nog een justjes verder is. Ja, dat zou samen kennen. Dat zou me net verbazen. Zit er minder spectaculair in, maar Michiel heeft die polstraks aan verder. Dus ja, een jochentje 49. Dat is gelukt. Ja, Het is maar 2 centimeter, maar met stip op 2, Michiel Sielstra. Ja, dan mag nog even een paar meter bij voor het eerste plakje, maar... nou, wordt is het het, hè? Oh. Ja. Hij had wat last van zijn oude knibbelblessure, maar toch opklom naar het zilver Ja, voorlopig. dat is dan heel netjes. En hij had nog een sprong. Maar Michiel, jou gewoon, ik heb de polstrak net toch iets Nieuwtje, dichterbij dan normaal. 41. Ja, dat is keurig. Ja, hier in het begin van het seizoen ook een beetje last van die knibbel. Maar ja, goed, tussentrouw had hem wel het Friese record verbeteren. Precies. Wat er intussen weer kwijt is. Ja. Op En je dan, centimeter. en dan is dit misschien op dit stuit wel even het maximaal haalbare. Ja. En dat je dan maar dan het zilver en de wemhanger eventueel pakken kennen. En dat dan het eerste raad natuurlijk. Is dat toch een prijs, hè? Ja, een dikke prijs.
Brengt dus bij de vrouw, denk ik. Want daar staat dan weer clear. Douwina de Jong. Douwina de Jong, Ja. die het inmiddels treden is in de groep vrouwen. Ja, en haar PR is natuurlijk Heger, 1547, om de 15... Ja, 1553. 53, oké, dus dat is een mooie... Testa Kramer, die staat daar 4 Ja, op kop. is dit er 4 op kop. Maar goed. Daar komt Douwina de Jong. Ken er nou wat bij? Douwina de Jong. Oeh, een krek net. Nee. En dan gaan we naar de eerste batten. Want er wordt gewoon terugsprong. En dit is Sander van Vliet weer. Ja, En Sander van Vliet zit echt weer heeg in de stok. Jij springt wel een lekkere wedstrijd, Joert. Het is net voor niks een van de mannen over de 20 meter. 20 tolven. En staat er mij nog steeds op brons. ja, Toch wel enigszins verrassend. absoluut, absoluut. Nou, Germ Terpstra. Ken die nog een keer wat doen? Germ Terpstra. Hij is gretig, maar hij is juist al vrij gauw dat er net op de punt komt. Wat een grote hechte, een bommetje. Hij zit zomaar heeg in die stok. Precies, hij is dan net eerst op de punt en dan zit er al zo ongelooflijk heeg. Maar ik denk dat dit toch al een standje beuk is. Oeh, deksel. Ik zeg het publiek. Nou, Paraplu's pakken, nou dan. paraplu's pakken. Dan zullen we het dan toch nog misrennen dat die wedstrijd uitsprong wordt. Ja, want dan komt ik wel eens een beetje eind de wedstrijd. Nou, Wijze, ja. denk ik, Het jongen. wordt ik wat donkerder. Ja, Ik weet net hoe dik de bui is. nee, wij Maar wij de zitten ma- hier droog onder een oud dakje, dus dat is keurig regelen. Maar de matten willen even oprollen en de wedstrijd wordt even onderbrutsen. Want we zijn haast toch de... De trainer ronde, hè? Dat Ja. zou wel leuk wijzen om die nog even een auto te zien. En dat mag denk ik nog wel kennen. Als je bij de, ja, als je bij de junioren is het nog klaar en bij de vrouwen met de Linnig nog. Nee, bij de junioren maakt Mark van der Horst nog. Ja, Mark van der Horst met, Mark van der Horst met hen nog. En bij de senioren maakt alleen nog Jacob de Groot nog. Ja, ja, dat is ook nog. Net de minste. En bij de vrouwen alleen nog Tessa Kramer Ja, nog. dan heeft de trein. Dus in feite nog 3 sprongjes. Dan heeft heel veel treinen rond de hand en dan kan je even als wedstrijdleiding beslissen wat doen we. Ik geloof dat ze al weer beginnen de Pools na te droegen. Ja, dat wil wel heel kwaad buiken. Nou goed, gelukkig. Het neemt het eerst een buiken. Dan weer een schijnbeweging, Een sproeierke. een sproeierke. Dus Nou, laten we hopen dat het je blijft. ja. Dat ik al niet over Noorderwest. Ja, nee, precies. Ik ben benieuwd. Ik hoop dat deze kandidaten alle 3 nog eerlijke omstandigheden krijgen om hun derde finale sprong te maken. Ja, Want dan ben we een heel eind met deze RWM. precies. En dan krijgen we net hetzelfde als vorig jaar. Dat, toen kon de hele jongensfinale net niet eens de worden. Hè, want toen kregen we een enorme bui om een oor als 5. Dat het hele Zandbed door zandbed, strand. ja, dat stond helemaal blank. Drijfzand. En toen hebben we uiteindelijk de Snijs nog een prachtige midgehand. Snijt en midgies. Maar het oude van de voorrondes en Ja. een fantastische finale. Dus dat is toen op zich wel weer slagen. Dat wel. Maar de bedoeling is natuurlijk dat het op Sneus oude ronde wordt. Dat er een mooi feestnieuwjaar in is. En dat dan de NWM daar weer op zit. Oh shit, Jacco de Groot, die is wel degelijk nou. Oeh, het begint wetterrein, Ja. jongens. De motto aan de kant lopen. Het wordt een tour. Nou ja, We willen alle keer graag, maar dit is even een echt bui. Het wetter komt nog wat roeger precies. naar beneden. En het leuke is, ik Frederik, had je dan een van de weinige mensen binnen die een dakje boven je hebt. Dan heb je een hoop kunde niet eens. Hè? Een hoop vrienden komen er dan in eerste Staanplaatsen €5. Dat je heel gezellig drok. Gooit maar in de pot, jongens. Kom er allemaal bij. Ik kan net bij de koffie op Bruin hebben, maar Helaas, we moeten even wachten tot het wat droger wordt. ja. Maar we zijn eigenlijk al heel aankom. Ja, Dat is de verwachtingen eerder zegt. Dus dat is eigenlijk, nou... er is sowieso net volle voor oren. Hè? Ik bedoel, er ben natuurlijk wel een, bijvoorbeeld een Michiel Zielstra is uit Zilvertang hier. Ja. Want ik denk dat die laatste sprong in het ergste geval, net met Makkenburg, en heeft toch net een tred eronder die helemaal clear is. En dan krijg je dus dat de situatie in de categorie Frali.
junioren en senioren. Dus het is een must. We maken de NWM-kampioen bekend met 2 afstanden, zodat dan het logisch te wezen. Nou, dat laat ik graag gewoon de zaakkundigen hoor dan. Ja, ik weet niet wie dat beslist, de wedstrijdleiders of de NWM-commissie. Ik denk de NWM-commissie. Dan gaan we richting Rudy Walter dan? Ja, of? maar dan Het is een wedroeg. de Ginlo bij Meesken. Ze draven weer naar de Polsen ta. Ja, misschien dat de wedstrijdleiders er ook wel bewust Gauw weer aandroeg hier. achter ons zitten van jongens. Want ja, als we even 5 minuten droeg hadden, dan gaan we die trainer rond ik al. Precies. Bloed natuurlijk jammer. Het was zeggen, Justerjoen, feestweekend van de feestweekendwedstrijd van Buitenpost. Fantastische omstandigheden. Hoe net beter. Hele zwoele mooie vrete jong. Nou, dat waren hier weer het Heidenskip meer dan gunt. 4 sprong. Want dan inderdaad gaat het niveau ik omheen natuurlijk. Ja, ja. Maar ja, dat heb je net van het season. En Joert Hoedai werd natuurlijk fantastisch leppenswaar. Het werd uiteindelijk Joen ik. Prima leppenswaar. Totdat het ik wat te donker was. Zoals het laatste. Jelloerke. Nou, Tessa Kramer is dus drok dwaande haar pols te zetten. Ja. De leidster bij de vrouwen. Ja, dus ik Fries om Dan sta al op kop luisteren, dan heeft nog een extra sprong. Ja. Dan kan je lekker leppen. Dan kan je, ja. Dan is het geen mutten, maar mooie. Want ja, eerlijk is eerlijk, ik in die categorie vrouwen, een protte Frieske favorieten, zit die net eens in de, Nee. net eens op een list, op een jongen. Klopt. Nee, dus zo makkelijk is het niet meer. Jaco de Groot. Ja, stiert van Sindwaan op het 8e plak. Ja. Vliene Ierje, de winnaar. Ja. Zijn kansrecord stiert je nog op doek. Precies, het omtreien door die 21 meter, hè? Goh. Ja, dat was een zinnige wedstrijd. Super wedstrijd. En de heegste wie toen, 21-72. Ja, en ook de laatste week en ik in het Hollandse kamp werd geweldig op dreef. Ja, dus dat is wel de man die nou mee insprong die hele wedstrijd daar op een kop zetten kan. Hij won er 4 van de Santje wedstrijden. Maar daarvan zitten ik de laatste 3 wedstrijden. Dus dat jouwt Ja. gewoon hoe de vorm momenteel is bij Jacco de Groot. Ja, en hij kiest ik wat meer. Hij spreekt net alles meer. Oh, oké. Hij slaat ik wel eens even een wens. Die Ja. oren af een keer. Nee. Hij is ik 38. 28 vertelde familie. Ja, nou ja. Dus, En, ik weet het nog wel van Bart Helmond in die tijd. Die zei, Nee. als je sprongen hast van boven de 20 meter, dus let staan boven de Ja, 21, nee. Makkers dreun. dan komt hij in het zomer en ze krijgen een onreding. Ja. En hoe ouder is wist, hoe langer als hij van herstellen mag. Ja, en die man hel je eigenlijk altijd de finale. Hè? Dus die springen Ja. 3 keer plus 2 keer finale. Hij heeft 4 sprongen. Hij steert onder zijn eigen kansrecord. Ja, dat is mooi. Jacco de Groot steert er op Ja. 21-72. Vliene hier wat er daar NWM kampioen mee. En nu steert er op het punt om of die titel te prolongeren. Ja, of misschien wel uit een hekje. Ja. Want voorlopig steert er gewoon 8e van de 8. Ja. Ja, hij zit erbij. Hij zit er wel bij. En dan wist ik dat hij erbij zit, kan ik nog steeds winnen. Dat is hem, hè? De Nederlandse recordhouder met 22 meter en 21 centimeter. Nou staan er wel 3 kansen klaar, dat is dan weer het nadeel. Ik ben benieuwd wat we als eerste in actie zien. Maar het bleef eigen salaris just. Ik zoek niks deze. Dus zien we maar even naar de monitor. Ja. Nou, de middelste bad ik het eerst. En dat is Mark van der Horst. En die kennen we aantikje, die blijft op het 4e plak staan. Regels die toch al in dat het Oeh, daar gaat Jacco. Daar gaat Jacco de Groot. Ken die de pols nog zien? Jacco Ja, de Groot. Ken die de pols nog? Die gaat te vlug, ja, Ja, die die gaat gaat te vlug. Komt wel 4. Maar net hoe het bal zien. Nee. En dat brengt ons dan bij de laatste vrouw, Tessa Kramer. Friesemuitens in het eerst van de Polstokbond Holland. Kan die er nog mooiere sprong produceren dan die 1553? Hij heeft hem goed beet. Nee. Goeie Hij had het insprong, derde punt maar net. De stok stiet te 4 en dat heeft niks met het zicht te maken. Ik ben En- toch even benieuwd naar die insprong van Mark van der Horst. Dacht ik, bliks die en dat kent dan wel. Ja. En ja, dat is nou toch een overweging en dat is net een uus. Maar het zou van een hele 4e ronde is een liedje en ogen. 24 minuten zeker. Ze ben actief op haar kansen, dus ze maakt ze wel aanstalten. Nou weet ik wel, het ben maar voor jou, hè? Ja, oké, maar het is 8 per scores.
Dus van het Ja. Tessa West springt, wist Ja, klopt. 24 minuten vinden. Dus nou ja, Sure, De wedstrijd wordt Ja. op het stuit even stillijn, want er volgt vanzelfs oorles met de technische commissies. ja, Van is het wel verstandig, wenselijk, mogelijk om nog een vierde ronde eruit te persen die het gelijk is voor iedereen. Want je dat krijgt wel, het wordt donkerder en donkerder en de laatste Ja. zo haast niks meer. als ik heel eerlijk ben, Frederik, Denk ik. denk ik als het verstandig is, dan zoals het jongens, het is verhipt en jammer, maar we hebben 3 ronden sprong, volwaardige kampioen, dit weer. Dat is natuurlijk hartstikke sneu, want dat doe je nog richten op een toppositie. En dan wil je heel graag die vierde sprong naar maatje, maar aan de andere kant, het moet wel kennen. En als het te donker wordt, wordt misschien toch tijd voor stadionverlichting, ik weet het net. Misschien dat in het heidenskip Ja, de meesten thuis denken misschien nog, we kunnen nog prima Ja, nee. zijn. Nee, dat komt toch uw uw cameraman die de gain-op-knop maximaal staan had. Ja, en Extra li achterin. dat ziet er geweldig uit. Maar met bleerte eeg, Maar nee, we volle minder. Ik ben heel eerlijk, Frederik. Als ik met bleerte eeg trek Jacco de Groot, ik zie gewoon pas het laatste moment. Ik bedoel, wij zitten er dan, wat is het, een 100 meter van nou? Ja. Dus ja, Ja. zo skimmerig is hij er al. Ja, dan moest je jou vregen. Maar het is wel een beetje een anticlimax om het met te zeggen dat het nou gebeurd wezen zo. Maar ik denk voor de veiligheid van de Jeppers zou dat misschien wel de beste beslissing wezen. Maar goed. Nou, het besluit is van de technische commissie had zijn. Het wordt te donker. Wij stop je de wedstrijd en dus hebben wij een uitslag. Precies. Ja, het is een vreemd einde. We hebben zo mooi maken met de Ja. NM's. Maar dit hebben we nog net. Je hebt mooi maken in al die heren. De felicitaties binnen Ja. natuurlijk. Want nu kunnen we de kampioen niet melden. Precies. En dat betekent dat bij de Famkes de NWM-titel naar Sanne Boustra gaat. Dat bij de vrouwelijke Tessa Kramer kampioen is. Dat Sietse Lefferts eindelijk zijn grote titel nou wel te pakken had met die jongetje over bij de jongens. Bij Ja. jullie horen, dat is dan de kampioen, het zie je hem net voorbij zeggen. Germ Terpstra. Nijvries de koor, 21 meter, 31. Ja, en Bouke de Jong, hè? Ja, wat een mooie titel. 2090, die wint je de NWM in eigen huis. Ja. En dan hebben we toch 4 van de 5 Friesen. En Ja. eigenlijk 5, want Tessa Kramer. Ja, die rekken niet weg als heidenskipster, als volledige Fries. Dus ja. Ik weet niet, krijgen we nog een, we hangen de wedstrijdleiding. Misschien kunnen we even ja, om een reactie vragen. Je stappen er maar, tenminste niet jou het advies. Of het advies. Ik wil net veilig zijn. Deze testen zijn de stok en meer Mark van Horst hier meesprong. Dan moeten we nog een hele ronde springen. Nou, dat hebben we nooit op. Dan kunnen we wedstrijden, dan is nou de wedstrijd kleren. Precies. Dan kunnen we een feestje vieren. Nou, duidelijk Hartstikke wat de helder. wedstrijdleider En, Heinz u vertelt. En ja, zo simpel is het. Het is te donker. En wat Frederik zei, op de beelden op de camera ziet het er geweldig uit. Maar het is hier echt donker aan het worden. En dat, we zijn net bang in donker of zo, maar het moet wel veilig zijn. Zo is het. En dus kunnen we melden dat het voor Friesland een heel productief NWM-west is dit hier. Dat wij hier aan de locatie nog de huldiging krijgen van de kampioenen. Ja. En de nummers 2 en de 3 vanzelfs. En dat wij jou heel graag hoe 14 dagen west jongen. Hendrik Burg, Haanstra, Freek Wijman, wij zitten hier in het heidenskip bij de NWM voor de livestream van Omroep Friesland. Wij willen jou dankzij voor jouw aandacht. Graag over 14 dagen het FK Vierleppen in Weensum. En ik dan ben wij weer van de partij. Want dan.